Check. Hey. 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 Hey.
धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। पहले जा फिर जाने जा फिर जाने जाना हो गए। धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। ये है कर्म आपका, तूने मुझे चुन लिया। अब चाहे कुछ ना कहो, मैंने तुझे सुन लिया। पहले जा फिर जाने जा फिर जाने जाना हो गए। धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। पागल जवानी तेरी, कातिल तुम्हारी अदा, ऐसा चढ़ा दोनों पे आशिकी का नशा। पहले जा फिर जाने जा फिर जाने जाना हो गए। धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। धीरे धीरे आप मेरे दिल के मेहमान हो गए। पहले जा फिर जाने जा फिर जाने जाना हो गए। भीगा भीगा प्यार का समा, बता दे तुझे जाना है कहाँ। बलिए बता दे तुझे जाना है कहाँ। चलूंगा तू ले चले जहाँ के तेरे
है कहाँ, बलिए कि तेरे बिना जाना है कहाँ। भीगा भीगा प्यार का समा, बता दे तुझे जाना है कहाँ, बलिए बता दे तुझे जाना है कहाँ। सोच समझ ले बड़ी मुश्किल है प्यार की राहों में, प्यार की राहों में। मुझे डर कैसा मेरी दुनिया है पिया तेरी बाहों में, पिया तेरी बाहों में। दोनों संग जोड़ी प्रीत की डोरी, रहता हुई तेरी सजना, कि तेरे बिना जाना है कहाँ, बलिए कि तेरे बिना जाना है कहाँ। भीगा भीगा प्यार का समा, बता दे तुझे जाना है कहाँ, बलिए बता दे तुझे जाना है कहाँ। मुड़ के न देखे कभी दिल वाले, छोड़ी हुई मंजिल को, छोड़ी हुई मंजिल को। चल ही दिए तो किला कैसा, अब जो हो सो, अब जो हो सो। तू है मेरी काया, मैं हूँ तेरी छाया, जहाँ तू है मैं भी हुआ, कि तेरे बिना जाना है कहाँ, बलिए कि तेरे बिना जाना है कहाँ। भीगा भीगा प्यार का समा, बता दे तुझे जाना है कहाँ, बलिए बता दे तुझे जाना है कहाँ। चलूंगा तुले चले जहाँ, कि तेरे बिना जाना है कहाँ, बलिए कि तेरे बिना जाना है कहाँ। आहा हा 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 हा, ओ हो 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 हो, आहा हा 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 हा। ओरे पिया मैं तो तेरे लिए सोना था जगू, जिथे जावे तू ओथे जावे दिल, दस की मैं करूं। जो तू रुस जानिए दिल ये टूट जानिए, तेरे संग संग राह सारी रुक जानिए। मैं ता तेरे नाल रहना मन, कहना मेरा कहना, मेरी अखियों से होना कदी दूर ना। तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोलना है, तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोलना। सब छट जाए तू न मैं,
बिन तेरे बिन तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोलना है तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोलना सब छट जाए तू न मैनू छोड़ना है तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोलना जानिया हानिया जानिया हानिया तू इश्क कहती दुख सुख बोलना तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा डोलना है तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा डोलना सब छट जाए तू न मैनू छोड़ना है तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा डोलना जिसे देख Aanwezigen, mag ik u allen verzoeken om binnen te komen in de zaal en plaats te nemen. Zo meteen starten wij met ons programma. Nogmaals, mag ik u allen verzoeken om naar binnen te komen en plaats te nemen. जिसे देख मेरा दिल धड़का मेरी जान तड़पती है जिसे देख मेरा दिल धड़का मेरी जान तड़पती है कोई जन्नत की बहूर नहीं अरे सुरनाम की एक लड़की है कोई जन्नत की बहूर नहीं अरे क्वाता की एक लड़की है जिसे देख मेरा दिल धड़का मेरी जान तड़पती है जिसे देख मेरा दिल धड़का मेरी जान तड़पती है कोई जन्नत की बहूर नहीं अरे हॉलैंड की एक लड़की है कोई जन्नत की बहूर नहीं अरे सुरनाम की एक लड़की है Mooi oma, mooi meisje, van je lekker zo, met een sweetie face. Mooi oma, mooi meisje, van je lekker zo, met een sweetie face. मुझको ये मेरी लैला लगे मुझको ये मेरी लैला लगे इस पे लुटा दूं मैं जिंदगी अरे जी चाहे इसकी लब चूम लूं हंस के चुरा लूं इसकी हंसी अरे जी चाहे इसकी लब चूम लूं हंस के चुरा लूं इसकी हंसी इसे छू के मेरी सांसों में कोई आग धड़कती है इसे छू के मेरी सांसों में कोई आग धड़कती है कोई जन्नत की बहूर नहीं
निकेरी की एक लड़की है, कोई जन्नत की बहूर नहीं, अरे सुरीनाम की एक लड़की है, जिसे देख मेरा दिल धड़का, मेरी जान तड़पती है, जिसे देख मेरा दिल धड़का, मेरी जान तड़पती है, कोई जन्नत की बहूर नहीं, अरे लाइटिंग की एक लड़की है, कोई जन्नत की बहूर नहीं, अरे हॉलैंड की एक लड़की है। गजरा लगा के, गजरा सजा के, गजरा लगा के, गजरा सजा के, बिजुली गिरा के जइयो ना, नैन मिला के चैन चुरा के, निंदिया उड़ा के जइयो ना, गजरा लगा के, गजरा सजा के, बिजुली गिरा के जइयो ना, Om plaats te nemen, mag ik ook de sprekers vragen om plaats te nemen, zodat wij kunnen beginnen met het programma. De mensen die nog achterop staan, ik wacht nog op jullie. Oké, mijn mensen, de voorzitter van de VHP. Hij is in aantocht. Mag ik u allen vragen om op te staan? De voorzitter van de VHP. Hij is in aantocht. Mag ik u allen vragen om op te staan? En dat is natuurlijk de voorzitter van de VHP, de heer Chan Santoki. Sophie. De voorzitter van de VHP, de heer Chan Santoki, die is hier in ons midden. Dank u allemaal. Kunt plaatsnemen. Dank u wel, Taza Groep Ujala. Nogmaals, bedankt Taza Groep Ujala. Goedenavond aanwezigen. Mijn naam is Nisha Nickerie. Samen met Sophie Darson zijn wij uw MC voor vanavond. Voordat wij starten met het officiële programma,
is het toch belangrijk dat wij een paar huishoudelijke regels met u doornemen. De toilettengroepen voor de dames is aan de rechterkant van mij en de linkerzijde vanuit uw zitplek. Het is die kant daar. De toilettengroepen voor de heren is ook aan dezelfde kant. Alleen moeten de heren nog even een beetje omlopen naar achteren. In de zaal mag er niet gerookt worden. Voelt u zich onwel of hebt u een arts nodig? Dan loopt u via de deuren achter het podium naar binnen. Onze medische team staat daar gereed om u van dienst te zijn. Wij verzoeken u om gedurende toespraken uw mobiel zoveel mogelijk op silent te houden. Dank u wel. Goedenavond nogmaals van mijn kant. Ik ben Sophie Daarson. Voordat we met het officiële gedeelte beginnen, is het gebruikelijk u beleefd te vragen op te staan, de hoofddeksels af te doen, zodat we ons gereed kunnen maken voor het Surinaams volkslied, welke gebracht zal worden door mevrouw Senrita Gobardan. God zij met ons Suriname, Hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Werkend houden we in gedachten, maken vrij al wat goed is te betrachten. Dat geeft aan ons land. Opokondre mang un opo sranagrong e kariung wan so petataku mopo vimuseti kondrebung sredef strevi no safrede gado devi fesimang heri libitena de visa fekti gisranang. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Gobardan en mevrouw Madar. Voordat wij starten met de toespraken, wil ik u allen verzoeken om op te staan en een minuut stilte in acht te nemen voor zij die ons zijn voorgaan. In onze gedachten nemen wij zeker wijlen Heer Jairam vandaag mee.
Dank u wel. U mag plaatsnemen. Dat de VHP langer dan 70 jaar bestaat, geeft al aan hoe sterk de partij is. Om een partij te leiden heb je ook sterke leiders nodig. Sterke mensen die niet alleen fysiek, maar vooral ook geestelijk heel sterk moeten zijn. Laten wij samen met de geestelijke bidden voor de VHP en de leider van de VHP. Dat de VHP altijd mag blijven groeien en alleen maar sterker mag worden. Mag ik met deze woorden Pandit Tewari uitnodigen voor het gebed. Panditji. Goedenavond allemaal, Ram Ram, Namaskar. Alvorens u allen van harte welkom namens de voorzitter van de VHP, heer Santoki en alle andere bijbehorende bestuursleden. En namens mij ook van harte welkom. Bij deze wil ik jullie wat doorgeven over de karma. Ik ga niet lang houden, want ik heb net een paar minuten. Maar heel kort en krachtig. Als je kijkt naar de karm, alle handelingen die we plegen. Neem aan gewoon een zintuig van u, je ogen. In één dag kijkt u naar jezelf misschien 2 tot 3 keren. Maar u kijkt overal en zoveel mensen op deze aarde. Waarom is het zo? U kent uzelf, daarom is het zo. Maar kent u uw medemens? Dat is belangrijk. U kent uzelf en om uw medemens te kennen en behulpzaam te zijn, ziet u dan elke dag duizenden mensen en de handelingen ervan. Dat is de karm. En daarbij kunt u dan nagaan wat goed is en wat slecht is. Want de karma zegt, je neemt niets mee, geen enkel bezittingen. Alleen het goede en de slechte daden die je hebt verricht hier, dat gaat u meenemen. De karma zegt, er wordt niets meegenomen dan jouw goed en slechtheid. O karma ne, जो अच्छा चीज आप करिए वो आप लेके जाइए, आपके गुण वही गाय, और जो खराब चीज करिए तो वो जो तो आपके बारे में बुरा बताई ना। हम लोग के यहाँ फ्यापे हाथी के समान है ना। प्रेम से बोलो गणपति बाबा के जय ना। इसी के समान जो तो आगे बढ़ते हुए ना प्रार्थना हम लोग यही करे ना, जा करके सब कोई मिल करके प्रार्थना यही करे कि हम लोग के जीवन में ना जो है थे ना, हम लोग के जीवन में न अंतरात्मा में जो जलन है न उसको हम हटा करके और एक साथ जो तो जा करके और मिल करके ये प्रार्थना करे कि यहाँ पे जो हम लोग आए vergadering में bijeenkomst में न प्रार्थना करे जो विघ्न जो आने वाला विघ्न न for de komende regering ook सब दूर सब शांत रहे और एक साथ में मिल करके हम लोग जो तो जा करके और अच्छे से न वही हम बोलें we hebben ogen om te zien wat goed en wat slecht is. Usie ke अनुसार met dat kunt u dan aannemen op wie u gaat stemmen. ना और जा करके आप जो है तो यहाँ देखते हैं कि हम लोग के फ्यापे जो है तो हम लोग के लिए भी आगे से बहुत कुछ करते चला आ रहा है और आगे भी यही आशा करते हैं कि हम लोग के साथ जो है तो अच्छा से जो तो पेश आएंगे. We kunnen gewoon zeggen, mensen, de regering moet kunnen dienen voor het land en het volk. Dat is heel belangrijk. सभी लोगों से प्रार्थना करें आसन से खड़े हो जाने के साथ एक प्रार्थना के साथ जो है तो जा करके और इसको जो तो समाप्त करेंगे.
Om Tvameva Mata Shapita Tvameva Tvameva Bandhu Sasakha Tvameva Tvameva Vidya Dravinam Tvameva Tvameva Sharagvam Mama Deva Devam Om Shanti Shanti Shanti. Dhanyabad. Jullie kunnen weer plaatsnemen. Dank u wel, Pandit. Mag ik nu naar voren halen een vertegenwoordiger van de christenen, Pastor Altaar. Allereerst groet ik aan ieder in de wonderbare naam van Jezus. En ik dank God voor deze gelegenheid. Ik zal Nederlands spreken. Dan is het Nederlands wat Yahweh, zodat tijd naar lassen. En ik dank God voor deze gelegenheid. Ik groet van hieruit ook de voorzitter van de partij, onze meneer Chan Santoki, en al de leiders en bestuurs. En ook de leden die hier zijn en de uitgenodigden in de wonderbare naam van Jezus. Ik dank u dat ik heb een stuk hier geschreven en dit wil ik naar voren brengen. Het thema dat ik geschreven heb is het nationaal herstel van Suriname. Het volkslied maakt ons bewust van de opbouw van Suriname. Om samen te bundelen met respect naar elkaar. Met liefde voor het land en volk. Wij gaan bidden. Vader, we zijn u dankbaar voor deze moment, Heere God. Dat de partijleider, Vader, en de bestuur, Vader, ook gemeend hebben u in deze zaak, Vader, om Suriname op hogere hoogte te brengen, Vader, te betrekken, Heere. En daarvoor zijn we dankbaar, Heere God. Want u, Heere God, zal kunnen doen wat geen mens kan doen. En wij danken u daarvoor in Jezus' naam. Halleluja. Verder wil ik een kort iets praten over hoe Suriname eigenlijk verdeeld is geworden. En dat ook misbruikt is geworden, zodat Suriname zijn bloei en zijn groei niet kon zien. Maar wij danken God voor onze voorzitter Chan Santoki, dat hij het door genade en liefde van God het ingezien heeft dat Suriname nationaal moet denken en deze nationaal denken Suriname gaan redden en zal herstellen. En daarom wil ik praten, al onze voorouders, toen ze uit hun land zijn gekomen, van waar zij gekomen zijn, dan zijn ze met hun cultuur gekomen. En elk andere cultuur zou dan een gevaar zijn voor hun cultuur. En dit is dan door in het verleden gebruik gemaakt om mensen in hokjes te houden en apart te houden, waardoor verdeeldheid. Maar de Heer Chan Santoki heeft het ingezien dat dat niet gaat werken om Suriname te brengen tot bloei. Maar hij heeft ingezien met zijn leiders en zijn bestuur dat er een andere manier gewerkt moet worden. En dat is op een nationale manier. En daarvoor is God ook met hem. En ook en ieder. En daarom zal ik bidden, ook het priesterlijke gebed. Dat is uit Nickerie, ja, het boek van Nickerie, hoofdstuk 6, vers 24 zegt. Voordat ik dat zal doen, zal ik God ook bidden om te vergeven wat wij verkeerd hebben gedaan tegenover elkaar, maar ook tegen Suriname. Amen. Vader, in de machtige naam van Jezus, vraag ik u, Heere God, op dit moment ons allen te vergeven. U bent een heilige God en alles wat wij, Vader, van u kunnen wij krijgen, Vader, door heiligheid.
en reinheid. Daarom bid ik, Vader, door het bloed van Jezus vergeving voor dit volk van Suriname, Vader, maar ook voor dit land. Wat wij elkander gedaan hebben en wat wij in dit land verkeerd gedaan hebben. Vandaag vraag ik u om dit land en volk te vergeven, Vader. Zodat wij, Vader, Heere God, verder dit land op hogere hoogte kunnen brengen, Vader. Tot bloei kunnen brengen. En dit land voor onze nageslacht, onze kinderen, Vader. Heere God, Heere mijn Vader, een plaats mag zijn waar zij kunnen groeien en bloeien. En zo, Vader, succesvol mogen zijn. In Jezus' naam. Ik bid ook, Vader, Heere God, voor deze partij, Vader. Heere mijn God, dat deze partij, Vader, ook, Heere mijn God, de doorbraak mag zien, Vader. Welk, Vader, zij wensen te zien, Vader. Heere mijn God, in de machtige naam van Jezus. Amen. Zo zal ik dan lezen uit het boek van Nickerie, hoofdstuk 6, vers 24. Dit is de priesterlijk gebed dat ik zal uitspreken. Het zegt als volgt. De Heere geven u zijn zegen en bescherming. De Heere geven u zijn nabijheid en inzicht. De Heere geven u zijn genade. Laat de Heere zijn oog op u gericht houden en vrede geven. Dit bid ik in de naam van Jezus over deze land, over dit volk en over de leiders van dit land. Ik bid, Vader, dat u, Heere God, bescherming ook mag zijn over de leiders van de VHP, Vader. En Heere mijn God, dat zij succesvol mogen zijn in de naam van Jezus. Ik dank u voor uw onverdeelde aandacht. En ik zeg u, God zegen u. Succes. Amen. Dank u wel, pastor Outar. Mag ik gelijk Haji Ilahi Baks vragen voor het gebed. Voorzitter, heren en dames, goedenavond. 70 jaar, daarom ga ik hier een stukje van de Heilige Koran reciteren en zegenen dat nog een 70 jaar komt. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman allamal Quran. Khalaqal insana allamahul bayan. Asyamsu wal qamaru bihusbani wan najmu was-sajaru yasjudan. Was-samaa rafa'aha wa wada'al mizan. Allah tatagaw fil mizan. Waqimul wazna bil qisti wa la tuksirul mizan. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين من الشاكرين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. Dank u wel. Dank u wel, Haji Ilahi Baks. ना रुको ना झुको, VHP के साथ कदम से कदम मिलाकर चलो. साथ है अगर चांद आपके, साथ है अगर चांद आपके, फिर किस अंधेरे से है डर. हर अंधेरे को चीरकर निकल जाएंगे हम, एकता और विश्वास के साथ कदम बढ़ाते चलो. Voorzitter van de VHP, de heer Chan Santoki. Ondervoorzitter, mevrouw Jula.
en de overige hoofdbestuursleden, managers van de landelijk campagneteam, districtscampagneteam, resortcampagneteam, DNA-leden, partijstructuren, partijsympathisanten, genodigden. Ram Ram, Namaskar, Salam, goedenavond. Mag ik u allen nogmaals van harte welkom heten bij de kick-off van onze resortvergadering hier in het district Nickerie. Vanavond zijn we ook in het gezelschap van een aantal belangrijke mensen waar zeker het resort Nieuw Nickerie, maar in het bijzonder ons district Nickerie en ons land Suriname trots op mag zijn. Het zijn vooral mensen die zowel nationaal als internationaal hun sporen verdiend hebben. Het zijn kinderen van ons district en waar wij als partij, als land zeker trots op mogen zijn. Enkele van deze personen zitten vanavond hier in ons midden. De personen vervullen geen spreekbeurt, maar we zouden het niet kunnen nalaten om deze personen niet bij naam te noemen en speciaal te verwelkomen in ons midden. Het is ons DNA-lid, Dr. Jagannath, die ons district in het parlement op een waardige manier vertegenwoordigt. De trekker van het district campagneteam, tevens gewezen DNA-lid, Dr. Chris Matai. De bekende specialist, Dr. Chandra Mahabir. Ook een zoon van Nickerie die over de hele wereld respect verdient en vaak terugkomt naar zijn geboortedistrict om de mensen van hier van dienstbaarheid te zijn. Eigenlijk leert hij ons. It doesn't matter where we stay. Oost-West, thuis is the best. Waar je ook blijft, een Nickeriaan is een Nickeriaan. En een specialist die wordt nooit oud. Daarnaast hebben wij ook in ons midden Devanand Mahadev, mevrouw Faria Madar, dochter van een pionier van de VHP, de heren Gudar Sudama en natuurlijk ook meneer Abdul. Mag ik al deze mensen, Dr. Jagannath, Dr. Matai, Dr. Chandra Mahabir, de heer Dev Mahadev, mevrouw Faria Mahadev, de heren Gudar Sudama, meneer Abdul, vragen om op te staan. En de aanwezigen ook vragen voor een hartelijk applaus als blijk van waardering voor de dienstbaarheid aan ons land en district. Nogmaals, mag ik u allen vragen om mag ik de personen wiens naam ik net heb opgenoemd vragen om op te staan en het publiek te vragen voor een hartelijk applaus. Dank u wel. Ik zie ook dat ons DNA-lid Deo Sharman hier in ons midden is. Meneer Sharman, welkom. Zo, het officiële gedeelte is eindelijk aangevangen. Men zegt vaak dat de jeugd de toekomst is van morgen. En deze jeugdige heeft er bewust voor gekozen niet aan de kantlijn te staan, maar ook een degelijke bijdrage te leveren binnen de VHP. Van huis uit is ze bedrijfskundige, een tiger binnen de VHP. Let's bring her in with a warm applause, Shaista Abdul. Voorzitter, prominenten, alle andere structuren van de VHP, geachte aanwezigen, in het bijzonder de jonge waf Nickerie. Goedenavond. U allemaal op jasotide fuko arkaboskopo voor Orange Movement. Zoals u allen het weet, staan de verkiezingen voor de deur. U bent hier omdat we dezelfde mening hebben toegedaan. Wij willen Suriname redden.
We zijn allemaal op de hoogte van de situatie in het land. We weten het, we voelen het. Het is niet rooskleurig. En we weten het, dat het voor nu ook niet beter zal worden. Because de afgelopen 10 jaar, de man die is potu ewan pinari. Jongeren, wezen jullie alert, wezen jullie attent. De misleiders zullen naar u komen met hun loze beloftes. Sapsa we du bradangasa. Noem ik de man konkor unu. Gaat u voor uzelf na hoeveel wij 10 jaar geleden betaalden voor $1 en hoeveel wij vandaag betalen voor $1. Gaat u na. De moeders kunnen misschien hierop beter antwoord geven. Ome ubepai giwan paki brede en ome wepai tidena de giwan paki brede. En zo kunnen we een aantal problemen opsommen die verkeerd zijn gegaan in de afgelopen 10 jaren. Alleen om het slecht beleid van deze huidige regering. Mijn mensen, er is een duidelijke achteruitgang te zien op alle vlakken en sectoren in dit land. Jongeren, hoeveel van ons met diploma's, met een bachelor, met een master degree zitten thuis? Alleen omdat er geen werkgelegenheid is. Dit maakt dat de jongeren van dit district wegtrekken, alleen op zoek naar een beter bestaan. Mijn mensen, de huidige regering heeft gefaald voor de jongeren. En het ergste van het verhaal is dat wij met ledenogen moeten toekijken hoe anderen zonder kennis en kunde de scepter zwaaien op vooraanstaande posten. Dat is pas erg. En daarom wil ik jongen wang, wie afuchar wan change kong. Uno las bribi, because this na orange movement, onder leiding van uno masra chan santoki, sa ucharap change kong. Het is de VHP, de Suriname, weer leefbaar zal maken voor ons allen. Het is de VHP, de Suriname, tot grotere hoogte zal brengen. Het is de VHP die Suriname uit dit diepdal zal halen, mijn mensen. De VHP heeft reeds in hun beleidsplan opgenomen hoe wij uw problemen zullen oplossen. Mijn mensen, zoals er altijd wordt gezegd, de jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Maar als er geen toekomst voor ons is weggelegd, hoe verder, jongen. Daarom op 25 mei aanstaande stemt u bewust, want u zal stemmen voor uw toekomst. We are the world, we are the children. Wij zijn de kinderen van dit land, Suriname. En wij moeten Suriname gezamenlijk gaan redden. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. It's true, we'll make a better day, just you and me. VHP voorwaarts, ik dank u. Dat was een heel sterke statement. Mag ik onze volgende teller, eigenlijk zou ik zeggen olifant, naar voren roepen. En dat is niemand minder dan Werner Kruden. Ook een van onze jongeren. Mag ik ook een applaus voor Werner Kruden? Geachte voorzitter, familieleden, vrienden, partijgenoten, toekomstige partijgenoten, van harte goedenavond. Vanavond sta ik ook hier als jongere van district Nickerie, namelijk Nieuw Nickerie. En ik ben hier om onze Nickeriaanse jongeren op te roepen, namelijk de negerjongeren, om ook een bijdrage te kunnen leveren. Om te zien, om te praten, om te doen, om alles te kunnen bewijzen wat we kunnen. En jullie moeten niet blijven zitten, maar ook je bijdrage leveren om ons land te kunnen redden.
Ik weet wel dat er een hele grote groep achter de VHP staat, maar als je je niet laat zien, je stem niet laat horen, dan weten we niet dat jullie er zijn. Maar ik ben ook hier om mijn deel te doen en om jullie aan te trekken. We moeten ook, trouwens niet dat we moeten, we zien dat het het goed gaat in het land. En una cantanso. We abif oppo luku saunkandu. En daarom ik kies of die VHP voor chak change ko ina kondre. Omos bondru kawang en usap dat wa ontwikkelen de na VHP. Zonder VHP strijd no man strijd. Dus daarom onlek jongwang abif kong voor leveren bijdrage voor chawa ontwikkeling kong. Ik heb geen lange speech, maar wat ik ook wil zeggen, kies bewust, kies voor het beste en natuurlijk voor VHP. Rep Suriname. Dankjewel, Werner. Terwijl we het about kader, dan hebben we het over de VHP. Ook deze jongeman heeft bedrijfskunde gestudeerd, trekker van de VHP. En ik denk dat hij ook hier is vanavond. Yes, ik zie hem daar. Let's bring him in. Satish Sudama. Beste aanwezigen, voorzitter, uitgenodigden en vooral de jongeren, omdat de jongeren de toekomst zijn van Suriname en van Nickerie. Ik heet jullie allen van harte welkom. Als we kijken naar Nickerie, zien we dat heel veel mensen van Nickerie houden. En dit omdat Nickerie een belangrijke productiedistrict is. En de VHP wil dit behouden en zorgen dat we dit ook opbouwen en uitbreiden. Het district beschikt, zoals we weten, over een zeehaven en een luchthaven. Maar in de komende jaren, of de jaren die voorbij zijn gegaan, hebben we gezien dat de zittende regering deze havens onvoldoende heeft benut. En daarin gaat de VHP een verandering brengen. We hebben gezien dat deze regering sinds haar aantreden in 2010 niks of heel weinig heeft gedaan voor het district. Nickerie is in de 9 jaren heel veel achteruit gegaan. Er is geen vooruitgang. Als we kijken naar de economische situatie, de gezondheidssector, de landbouwsector en vooral het onderwijs. Het onderwijs hebben we ook gezien dat we nu stakingen krijgen en dat er oneenigheid is. Hetzelfde ook voor de Nikkeriaanse jongeren. De Nikkeriaanse jongeren die afgestudeerd zijn, kunnen geen baan krijgen. We hebben heel veel jongeren ook gesproken tijdens onze Meet the People campagnes. En de jongeren geven aan van wij zijn afgestudeerd, maar we zitten thuis. We zien niks of we krijgen geen baan. Het kan niet zo zijn dat je je jarenlang inzet, dat je ouders je studiegeld betalen, je inzetten en dat jij op het laatst dat je je diploma hebt gehad in een Chinese winkel gaat werken voor 11 of 1200 SRD. Dit alles is niet de schuld van de student of van de jongeren. Dit alles komt door wanbeleid van deze zittende regering en het mismanagement van hun. De VHP heeft daarom zijn deskundigen aan het werk gezet. Want de voorzitter heeft ook aangegeven van we gaan niet wachten op 2020. Wij gaan alvast kijken naar oplossingsmodellen om de problemen in de onderwijssector, de landbouwsector, het gezondheidssector aan te pakken. Wij gaan niet wachten op het verkiezingswinst, maar nu al werken we eraan aan oplossingsmodellen. Deze regering, sinds we hebben gezien dat één ding wat deze regering goed is lenen. De man loopt linie. En dat is heel erg zorgwekkend. Ja, hieraan moeten wij een stop brengen. Vooral de jongeren. Omdat zij zijn degene die de schuld gaan betalen. Zoals wil ik zeggen, voor de jongeren die voor het eerst gaan stemmen, en ook de jongeren die voor de tweede keer gaan stemmen, 25 mei is jouw dag. 25 mei is jouw toekomst. Daarvoor staat de VHP. Met andere woorden, de VHP is jouw toekomst. Ik dank je wel. Dankjewel, Satish.
Wanneer we het hebben over de landbouw. Iemand die altijd in de bres heeft gestaan voor zijn arbeiders. Die gepleit heeft voor de arbeiders. Een landbouwkundige, macro-econoom. Let's give it up for Mr. Jairam. Voorzitter VHP, dames en heren, goedenavond. Sabko ke Ram Ram, Namaste, Aur Salam. Ik zal het vandaag hebben over de onrechtvaardige behandeling van de landbouwsector. En in feite ook over de gevarenzone waarin onze landbouwsector terecht is gekomen. Alvorens ik daarmee begin wil ik toch wel trots uitspreken aan mijn Nickerianen. Dat Nickerie tot nu toe in staat is geweest om Suriname te voorzien in de hoofdvoedsel. Suriname is belangrijk als landbouw. Kan even. Nickerie is heel belangrijk voor de voedselvoorziening. We weten dat tot nu toe de Nickerianen hard hebben gewerkt om te kunnen voorzien in de totale voedselvoorziening. Maar ik ben ook heel trots op de groenteboeren, ik ben heel trots op de melkboeren, ik ben heel trots op de pluimveehouders. Wat wij zien is dat terwijl de landbouwers, vooral van Nickerie, jaarlijks meer dan 20 miljoen SRD via government take betalen aan de staat, dat die regering weigert om te investeren voor verbetering van de omstandigheden. Die regering weigert om de landbouw in Nickerie te faciliteren. Ik zal niet ingaan diep op die problemen, omdat we weten die problemen, we horen dagelijks via de media wat de problemen zijn. Wat ik wel wil aangeven is dat de VHP, wanneer de VHP aan de macht komt, dat de VHP een aantal urgente zaken zal aanpakken. De VHP gaat sowieso de kostprijs van paddy omlaag brengen. De VHP gaat voorzieningen treffen met betrekking tot de infrastructuur, waardoor de watervoorziening wordt geoptimaliseerd. VHP gaat voorzieningen treffen om rentepercentage omlaag te brengen. VHP gaat voorzieningen treffen om die paddyprijs weer op peil te brengen. Waardoor de boeren weer winst kunnen maken en waardoor zij weer kunnen investeren, maximaal kunnen investeren in de sector. Wat wij merken is dus dat de laatste maanden de boeren niet meer naar het commissariaat gaan om petitie in te dienen. Of ze gaan ook niet meer naar Paramaribo bij de president om een petitie in te dienen. Ze wachten af op 25 mei. Ze willen een andere regering, ze willen de VHP aan de macht. 25 mei 2020, dat wordt een belangrijke dag om de landbouwsector te redden. Ik heb ook gezegd dat die landbouwsector in een gevarenzone terecht is gekomen. Omdat we hebben gezien onlangs dat de regering een overeenkomst heeft getekend met een Israëlische organisatie, waarbij die regering garant staat voor een bedrag van 600 miljoen SRD om een agro-industriepark op te zetten, waarbij de regering na de ondertekening niet meer zal mogen bemoeien met de activiteiten en waarbij er op jaarbasis miljoenen kilo vlees zal worden geproduceerd via pluimveehouderij. Er zal miljoenen liters melk worden geproduceerd, miljoenen stuks eieren, waardoor de lokale voorziening
of de lokale productie in gevaar gaat komen. Onze lokale boeren zullen daardoor verhinderd worden om verder te produceren. Betekent dat wanneer zij gaan beginnen te produceren, dat de productie hier in Suriname, dat de boeren genoodzaakt zullen zijn om de productie te stoppen. Maar het gevolg gaat zijn dat wij consumenten, of alle consumenten afhankelijk gaan zijn, of afhankelijk gaan worden van de productie van die industriële park. Dus het is noodzakelijk om te voorkomen dat die deal doorgaat, waardoor ik alle Surinamers oproep om te protesteren. Wij van de VHP gaan sowieso, wanneer we aan de macht zijn, die deal terugdraaien of aanpassen. En vandaar dat het nodig is dat u op 25 mei 2020 ons mandaat geeft, opdat wij de landbouwsector kunnen redden. Ik dank u. Kristalhelder, dank u wel. Dank u wel, meneer Jairam. Onze volgende spreker is niemand minder dan meneer Parmisser. Hij is tevens ook onze RCT-voorzitter van ressort Nickerie. En zeg maar voor de 80% van de organisatie van de vergadering van vandaag lag in zijn handen. En hij heeft het een heel goed job gedaan samen met de overige teamleden. Meneer Parmisser. Goedenavond iedereen, VHP'ers, om tijd te winnen. In achtneming van alle protocolregels, voorzitter, welkom. Mag ik namens het ressort Nickerie en ieder bedanken die dit tot een geslaagd avond heeft mogen maken. Mag ik een warm applaus voor ressort Nickerie. Vandaag sta ik hier als een tolste VHP'er. Waarom ik dat zeg? Omdat ik vandaag hier vrij mag praten. De VHP heeft gezorgd in 1987 dat er weer democratie in het land terugkomt en vrij meningsuiting. Dus vandaag sta ik hier trots. Mika taksamwani ja onder attenti dit voor VHP. Mina wan VHP ching. En zo moeten we niet bang zijn zoals de jongeren dat hebben gedaan. We moeten gewoon zeggen dat het niet goed gaat in dit land. We moeten gewoon de durf nemen om te zeggen dat kijk, van nu basta en nu weer verder. 25 mei moeten we gaan kijken hoe wij al die job van deze mensen moeten gaan opruimen. Mensen, verder wil ik zeggen, wij, als ik hier naar de menigte kijk, ja, takila yatarajon hei, tabam dekila ki. Wat ze hier zeggen is, ki, voorzitter, mino mangang aan de prijs in de Nickerie. Voorzitter, mino mangang aan stroomverhoging, mino mangang aan brede prijs, mino mangang aan verhoging voeding descoro, mino man sen mipching wascoro, mino mangang aan next moro vakondre. Dus doen we actie. Maar ik wil jullie een herinnering brengen. In 2015 heeft de voorzitter geheel Suriname gelopen. Wij hebben ook samen met de voorzitter gelopen. Maar het volk heeft anders beslist. Wat zien we vandaag nu? Men heeft de boodschap van de voorzitter begrepen. Ondanks alle kritiek op de social media. Ondanks alles wat men links en rechts over de VHP en de voorzitter slingers. Gaat niet meer aan Orokomoro. Omdat de mensen zelf zeggen, waar de VHP, waar de voorzitter niet mag gaan, zelf ver in het binnenland, Apura, Kuala Samutu, nu wordt de voorzitter overal uitgenodigd, omdat men gezien heeft. Maar dat niet alleen, men zegt, de voorzitter, ik zeg u bent opgeroepen door de God, u hebt een roeping gehad. En de roeping is om de politieke boodschap van vertrouwen en van hoop te geven en geen valse hoop aan het volk. En dat stiert men met de dag heel groot, dat het vertrouwen in de VHP er is. Mensen, verliezen jullie geen hoop. Afloop, ja, alle sprekers hebben hier gesproken over ontwikkeling, over wat er allemaal gedaan moet worden. Maar er is één ding. Er is één ding dat nodig is om dit alles te realiseren. Dat is de eenheid. Dat is de eenheid. En zonder eenheid, mensen gaan ons proberen te verdelen.
etnische snaar te gaan bespelen. Kort voor de verkiezing gaan zeggen VHP is een Hindoestaanse partij. Maar u ziet het zelf. Iedereen komt hier. Wat ik wil zeggen. Op 25 mei heeft u een opdracht. Met al het boodschap wat u straks gaat krijgen. Als ik hier schat is het ongeveer meer dan 1000 of 1500 mensen. Ik zie mensen buiten. Jullie opdracht is om aan je neef, Mardi me, Nauta me, Jahabi ho, Nickerie me, Paramaribo me, vertel aan de mensen, overtuig ze dat wij die verandering gaan kunnen brengen. Als jullie dat gaan doen, dan ben ik ervan overtuigd, de VHP is overtuigd en आपके आशीर्वाद से, भगवान के आशीर्वाद से, वैलन सभापति लक्ष्मण के आशीर्वाद से, VHP zeker 25 mei में mandaat overleed. Nickerie heeft 5 zetel. Nickerie heeft 5 zetel. Wanneer wij gaan bundelen, alle groepen bij elkaar, dan moet de voorzitter wel gaan zorgen om die 23 in die overige districten te gaan zoeken. Als wij bundelen, gaan we die 5 kunnen halen. Mensen, ik zeg weer, jahan summati hai, वहां पर कोई हम लोग कहने united we stand, divided we fall. Dank je allemaal. VHP, Jinnabad. Geweldig gedaan, meneer Parmisse. Oh ja, en deze is een kanjer. Deze man voelde zich verloren, zocht een huis en heeft zijn thuis uiteindelijk gevonden. Oud sportleraar geweest. Let's bring him in, de heer Marlon Menso. Goedenavond, geachte aanwezigen. Voorzitter van de Verenigde Hervormde Partij, de Orange Movement. Leden van het bestuur. Bestuursleden uit Paramaribo. Belangrijk is, volk van Nickerie. Ik groet u allen van harte. Nou, het moet eerlijk zijn, het neemt inderdaad heel wat durf van mij om hier te staan. Maar tegelijkertijd zeg ik, in de politiek is van belang ons geliefd land Suriname. Niet van belang de leiders of de mensen, maar belang is, gaan wij als land erop vooruit of gaan wij als land erop achteruit? Ik stel u nu de vraag eerlijk. Sinds het aantreden van deze regering in het jaar 2010 zijn we al ongeveer 9 jaar verder. Ja, zijn we erop vooruit gegaan of zijn we erop achteruit gegaan? Laat me het even horen. Zijn we erop vooruit gegaan? Nee. Integendeel merken elke dag dat we het leven in dit land met de dag duurder, ondraaglijker wordt. Dan zeg ik, is wat de Amerikaan ook zegt, it's time for change. It's time for change. En die macht zit bij u allen. Die power zit bij u allen. Om te zeggen van 25 mei 2020 ga ik afrekenen met dit. Met verdere verarming. Ik wil je maar een simpel voorbeeld geven. Los van wat de vorige sprekers al hebben aangehaald. De administratie bij onderwijs, technische diensten bij wijze van praten. Je hebt je kleine aannemers, zo noemen we ze. Mensen die schoolterreinen moeten onderhouden. En ze ontvangen bedragen variërend in 450 naar 650 per maand. Kleine mannen. De mannen moeten zorgen voor hun benzine,
en noem maar op. En ik bedoel, als je nou stelt als regering, ja, schoolterreinen, na de vakantie, scholen moeten starten, schoolterrein. Zorg er toch ook wel voor dat die mensen hun betaling krijgen. Wil je geloven dat die mensen al 3 jaar lang zitten te wachten op hun betaling? 3 jaar lang. Maar we lezen uit de krant, wanneer er functionarissen naar buiten gaan, onlangs weten we waar de vicepresident een bezoek heeft gebracht. Dan staat er ook daar in de krant hoeveel er daar is uitgegeven aan hotel en al dat soort dingen. Come on. Dan hoe noem je zelf een regering die opkomt voor de mofinas? Die opkomt voor de kansarmen. Dat betekent dat je houdt het volk straal voor de gek. En ik zeg, op die manier, dit beleid ga ik niet verder ondersteunen. Ik ga niet doen alsof. Ik ben Surinamer, ik zeg jullie allen hier ook, we houden van ons land en we moeten dit beleid een halt toeroepen. Ik ga niemand de schuld of namen noemen, nee. De macht, de power zit bij ons volgend jaar bij de verkiezingen. Gewoon afrekenen. Tijd voor iets anders. Tijd voor verbetering. Waar we het met z'n allen beter kunnen hebben. Rekenarm. Toch? Neem maar ook een ander voorbeeld. Toen de regering het land overnam, waren er pakketten? Bestonden er pakketten? Nee. We waren allemaal in de gelegenheid om met het klein beetje te proberen, konden we samen naar de winkel gaan en onze dingen kopen. Die situatie moeten we terugbrengen in het land. Voorzitter, ga ervoor. Je bent een dynamische man. Met de steun van het volk gaan we terug naar die tijd. Dank u wel voor uw aandacht. Kataal, meneer Menso. Dank u wel voor uw sterke boodschap, meneer Menso. Onze volgende spreker, hij is een ondernemer, een gewezen parlementariër, maar ook heel erg actief op het gebied van sociale en culturele activiteiten. Hij kent het veld ook heel goed. Mag ik naar voren roepen de heer Jamuna Persat Roepraam. Voorzitter VHP, alle VHP'ers hier. Ram, namaskar, salam. Bigi odi me bar ala Nickerie man jaso. Min ap zien fadoti mi kumbate ber jaso na de Nickerie. En tide me vieren boom tak Nickerie mag doa kick-off voor eerste ressort meeting voor Stranang. En kijkt u, voorzitter, kijkt u om u heen, dan gaat u zien dat die Bromtjari hier vertegenwoordigd is. En dat ik op een magische getal van 28 op uw trui, toen u in Balwantgeerweg was, heb gezien dat u gaat voor die 28. Maar ik ga u zeggen, u moet voor 24 gaan. Want 4 zetels geeft Nickerie u. En if you look more, ik you one baksis, voorzitter. Nog 1. Maar dat is niet alles. De strijd in dit land gaat tussen 2 partijen. De regerende partij en de Orange Movement. En wilt u Pinari, wilt u verder gaan hoe het nu gaat, stemt u voor de regeringspartij. En wilt u vooruitgang, wilt u een change met onze nieuwe leider, stem voor de VHP. Want de VHP wint de verkiezingen. En voorzitter, we zitten op een politiek strijdtoneel. Dan wil ik 2 dingen zeggen over 2 mensen van de andere partij. Want je hebt hier een pastor die ergens op een wijkvergadering in de quarantainepolder heeft gezegd onder bedreiging dat if je no stem giunu unonyan toko. Maar dat is niet alles. Want ik wil hem vragen om een woordenboek te kopen en daarin het woord transformatie op te zoeken. Want telkens valt hij onze voorzitter aan en hij praat over de oude politiek. Maar wat hij niet weet is dat
transformatie heeft plaatsgevonden binnen die oude partij. En dat die oude partij een VHP nieuwe stijl is geworden. Met een nationale en een internationale leider als de persoon van Chandrika Persat Santokhi. Dat is hij. En hij gaat ervoor zorgen dat dit land niet alleen nationaal, maar internationaal, want alle deuren gaan voor de Orange Movement open. Een tweede aspect, ik ben een trotse Nickeriaan. Ik ben 10 jaar parlementariër geweest. Ik heb Nickerie zien groeien, maar de laatste 10 jaren krijgen we een behandeling van een tweederangs burger. Het is alsof we een tweederangse behandeling krijgen. We verdienen beter, mijn mensen. Want als we kijken naar het gerechtsgebouw dat 9 jaar daar staat, als we kijken naar die haven dat daar 9 jaar staat, naar het vliegveld dat daar 9 jaar staat. En dan last but not least, hoeveel mensen zijn er hier met een beschikking van Bakpro? Bakpro is een bos waarvan mensen finaal voor de gek zijn gehouden. Beschikkingen zijn uitgereikt. En ik wil die boodschap sturen voor die regering. Gaat u Bakpro veranderen in een stad, maar neemt u 1 boodschap mee. Je kan me kijken tot een foto, maar allemaal maar die vinden een beschikking dat je denkt, stem die Orange Movement. Orange Movement is het waarvoor zij gaan kiezen. En voorzitter, mijn mensen, agar jo मैंने 19 बरस बाद ये पॉलिटिक क्षेत्र पर यहाँ पर खड़ा हूँ आपके लिए कुछ करने को, तो मेरा कहना है कि अब मौका है कि समाज को बदल डालो. इस वक्त अब मौका है समाज को बदलने को. En dan sluit ik af. De trein van de Orange Movement is lopend. U heeft een kaartje al wanneer u instapt in de trein van de Orange Movement. En op dat kaartje staat Red Suriname. En dat tweede kaartje, wanneer u instapt in die trein, dat is uw stemkaart. Waarmee u voor de Orange Movement, jouw stem die Orange Movement voor Nickerie. Thank you. Jai ho. Ben ik roerend met u eens, meneer Roepram. Zo, deze meneer is een beetje bescheiden hoor. Hij heeft ook zijn cv voor zichzelf gehouden. Wat ik wel niet voor mezelf kan houden, is dat ik moet toegeven dat hij ook een harde werker is van de VHP. Mag ik een daverend applaus voor de heer Adin Chaitram. Zeer geachte voorzitter en zeer geachte aanwezigen. Vandaag sta ik hier als RR-lid van ressort Nieuw Nickerie en tevens voorzitter van de ressortraad Nieuw Nickerie. Het doet me goed om hier u een en ander informatie te geven. भाइयों और बहनों, आपको मैं राम राम नमस्कार और सलाम अलैकुम कह करके आगे चलता हूं। मेरे बात यह है कि देखो, स्कूल में वैकेंसी हो गया था, अब स्कूल खुलना है और जैसे आप लोग जानते हैं तो सब माता पिता अपन लड़कन के इंस्क्राइब कराता है फिर से, और 1 महीने या जब से स्कूल बंद होता है अपन फॉरवर्डिंग करता है, और 1 हफ्ता स्कूल खुले से पहले प्रेसिडेंट आई के बोले इंस्क्राइब ख्याल नन उड़क है, तो हम मांगी बोले एक वेल de president vragen, president, hoe lang gaat u het volk nog in de maling houden? Een week voor de school open gaat, komt u vertellen dat het niet nodig is om inschrijfgeld te betalen. Maar diegenen die al betaald hebben, wanneer gaat u hun geld terugkeren? Is dat mogelijk? Dus u houdt het volk gewoon weg in de maling. Maar ik wil verder gaan met mijn resortproblemen. Zoals u weet is er een CBB-kantoor hier.
Als u daar gaat voor een nieuwe ID-kaart, dan moet je in de lijn gaan staan. Zo'n dure apparaat, dan heeft men niet eens gezorgd voor een koelruimte. Een airco daar. Die meneer daar werkt met een ventilator. Keer op keer hebben we genotuleerd tijdens de RR-vergadering om het terrein te verharden, bestraten. Dat is ook niet gebeurd. Kijk, we hebben een sporthal hier. 9 jaren lang hebben die mensen begroting op begroting gemaakt. Het staat nog steeds net zo. Dus deze regering, als er een groot bedrag geld te maken is, dan zie je die aannemer daaraan dansen. Anders niet, bhaiya. Want een basketveld, ik ben niet tegen voor sport, laat me duidelijk maken. Een basketveld wordt hier opgezet. Een kleine stukje basketveld voor 250.000. En dat is geen klein geld. 250.000 gaat u naar de overkant van de Surinaamse bank kijken. Ja. Zo werkt deze regering. Alleen maar staan strooien in het volk zijn ogen. 9 jaren lang. Nickerie kent alleen maar 1 verkeerslicht. Mensen, Nickerie hier kent alleen maar 1 verkeerslicht. 9 jaren lang nog VP, Amar Ali en Bouterse, nog Adien en Bouterse, ze hebben dat kunnen herstellen. Waarmee is deze regering bezig? If you no man doe op president, me verzoek je, no hora volk in a pina. Schrijf wat verkiezingen eerder. Maar je denkt er ook bij president. Wat dadelijk, je gaat also. Wist van je draaien, je gaat also. Orange Movement etek abra. Dat na meneer Chansen Toki ekong etek asan abra. We hebben steeds gesproken over de zandwegen. Kijk, een groot probleem is hier in deze resort. De Van Pettenpolder, de Karperstraat. De Karperstraat, mensen van de Karperstraat ontmoeten me, bellen me altijd. Ik heb het altijd naar voren gebracht. De man die zei, wacht hier. Te je go naar de man tak, te drijweri hori. Dat we bestaan den passie. Maar te alleen even de man tak, ano mogelijk moro. Dus ote de man die zo doet. 9 jaar lang de man die zo doet. Dus dat mi wat tagi. San tokem palam sukem. En dat na VHP onder leiding van Masa Chansen Toki kan cara kondredis komoro betre. En de massa e drink tak sa amango do. Da we mugi amang wan beurt ook toe. Boutas don toe termijn kabano man do noti. Maar de VHP-opdoening. Dank u wel. Dat was een krachtige stem van een RL-lid van de vooruitstrevende hervormingspartij. Dank u wel, meneer Adin. Onze volgende spreekster zou ik zeggen. Ze komt helemaal vanuit Sipalewini. Maar ik zou toch zeggen dat ze een Nikkeriaan is. En ze weet het ook waarom ik dat zeg. Ze zal het misschien zelf vertellen. Mag ik naar voren roepen mevrouw Joshua Lewis, helemaal vanuit Apura. Mevrouw Lewis. Ja. Goedenavond, dames en heren, kernleden, voorzitter. Even een correctie, mijn naam is Josta Lewis. Vandaag sta ik op de VHP-podium in Nickerie, omdat de VHP mij in de gelegenheid heeft gesteld mijn stem te laten horen.
Apura heeft veel problemen. En een deel daarvan kan makkelijk opgelost worden. Momenteel lijkt het alsof Apura op een ver afgelegen gebied ligt. Maar als de weg van Apura naar Nickerie gemaakt kan worden, zullen de helft van de problemen opgelost worden. Wij gaan vanuit Apura binnen 2 uur al in Nickerie kunnen aankomen om ons levensmiddelen goedkoper te kopen. Medicijnen die nu schaars zijn op Apura kunnen wij binnen 2 uur halen uit Nickerie. De landbouwproducten van de boeren op Apura gaan wij dan makkelijk en snel vervoerd kunnen worden naar Nickerie. En dit zal dan een oplossing zijn voor de boeren van Apura. Dit is duurzame ontwikkeling en de VHP staat voor duurzame ontwikkeling. Niet lang terug was er een bericht verschenen op social media dat de NDP'ers die zich bij de VHP hadden aangesloten, zich terug zijn gegaan naar de NDP. Dit berust niet op waarheid. De VHP-kernleden van Apura staan nog sterk achter de VHP. De mensen die de VHP ondersteunen, hebben vertrouwen in de VHP en wij blijven bij de VHP. De projecten van de VHP in Apura gaan normaal door. De Agrarische Raad is al bezig met de boeren van Apura, Washabo en Section met het Marcusa-project. Het bakkerijproject van Apura gaat ook normaal door. De VHP is geen racistische partij, maar een multi-etnische partij. En dat zien jullie nu al. Kijk maar naar mij. Kijk maar in de zaal. Ik voel me thuis bij de VHP. Ik roep mijn inheemse broeders en zusters om zich ongetwijfeld aan te sluiten bij de VHP. Dank u. Dank u wel, mevrouw Josta. Wanneer we meer willen weten omtrent het hele sportgebeuren, moeten we maar bij één persoon zijn. Ook deze jongeman heeft hij heeft Suriname op de kaart weten te brengen. Deze jongeman is onlangs afgevaardigd naar het buitenland. Dus toen was sportgebeuren internationaal naar nationaal, daarom bij de enige echte Gauri. Voorzitter, religieuze leiders, VHP'ers en ieder assalamu alaikum, ram ram, namaste, goedenavond. Van harte welkom in deze grote vergadering van vanavond. Inderdaad, ik heb 2 dagen gereisd om vandaag hier op tijd te zijn. Ik was samen met een worstelaar, een kind van Nickerie, naar Qatar gegaan voor een World Beach Games. Heel bijzonder daar. Alle takken van sport die op de beach, op de zand gedaan worden. En het enige bijzonder iets was dat mensen, alle games die gespeeld zijn zowel door mannen en vrouwen gespeeld. Je hebt beachworstelen van mannen, je hebt ook beachworstelen voor de vrouwen. Karate voor de mannen, karate voor de vrouwen. Tennis voor de mannen, tennis voor de vrouwen. Noem maar op. Dus de wereld geeft aan dat de vrouwen niet alleen in de keuken thuis hoort. De vrouwen niet alleen voor de kinderen moeten opletten. Dat de vrouw ook actief in de wereld op sportniveau kan participeren. Niet alleen de mannen.
We hebben daar ook heel veel meegemaakt. Heel topsporters van de wereld hebben daar geparticipeerd. We waren daar voor een beachworstelen, maar helaas hebben we die resultaten niet kunnen behalen voor Suriname. Het is veel werk dat wij, alle sporters in Suriname, moeten verrichten om op een internationaal gebied een prestatie te brengen voor Suriname. Als we kijken de afgelopen 9 jaren, wat heeft de regering gedaan voor de sporters? Een mini-voetbal, een mini-kunstgrasmat is niks voor een sporter. Dat is gewoon voor de fun. Je gaat daar voor de fun spelen. Het is niet competitiegericht. Als je echt aan sport wil meedoen, dan moet het competitiegericht zijn. Zowel voor de jongeren, voor de vrouwen en voor de mannen. Sport is heel belangrijk voor iedereen. Beweging. Het maakt je gezond. Als je kijkt naar de Nickerie voetbalbond, elk jaar heb je tenminste 1 voetbalvereniging die terugtrekt. Waarom? Crisis, financiële situatie, ze kunnen niet redden. Als u langs rijdt vanuit Heenaar naar het westen, alle velden, alle voetbalvelden zijn onderwit. Het wordt helemaal niet onderhouden. Nergens in de middaguren zie je dat jongeren bezig zijn met sport. Is een grote vraag. Waarom? Waarom ligt het? Sport is heel belangrijk voor alles. Voor de artsen weten ook. Ze adviseren. Ga bewegen. Houd je bloeddruk in stand. Je suiker ga bewegen. Maar als je kijkt, alles is gewoon plat momenteel. 9 jaar heeft de regering niks gedaan. Maar Adin zei ook, de Nickerie Indoor Stadion. Jullie man, go in zee. Als hij vadong, het is helemaal bouwvallig geworden. Het kan niet. We kunnen dit niet accepteren, vooral voor de sporters. Daar werd zaalvoetbal gespeeld. Nu wordt helemaal niet zaalvoetbal. Niet is helemaal. Zaalvoetbal is voor Nigeriaanse sporters gelash. Klaar, dood. We moeten alles weer terugbrengen. En de enige partij, de regering heeft 9 jaar de kans gehad. En ze hebben niks gedaan. Dan moeten ze nu stoppen. Ze moeten hun vingers opsteken en zeggen nee, minoma moro. De VHP-mensen is de enige partij die het kan doen. En ik bewijs het. Voordat we vertrokken zijn naar Qatar, heeft de voorzitter echt een bijzonder bijdrage geleverd aan ons. En on time heeft dat heel wat het nodig. En daar ziet u dat de VHP aandacht heeft voor de sport om op nationaal en internationaal te bevorderen. Ik dank u. Dank u wel, heer Gori, voor uw toespraak. Onze volgende spreker is iemand die ons district op een heel volwaardige manier vertegenwoordigt in de Nationale Assemblée. Het is niemand minder dan ons DNA-lid, meneer Jiten Kalu. Mag ik het DNA-lid van de vooruitstrevende hervormingspartij, de heer Jiten Kalu, naar voren roepen? Beide mensen, goedenavond. Ram Ram Salam. Namaskar. U bent vandaag hier gekomen om mede te helpen om uw geliefde land Suriname te redden, beide mensen. Daarom bent u vandaag hier. U bent gekomen om uw landbouwsector ook te redden van de ondergang. U hebt gezien al die opgestapelde problemen die we hebben gehad de afgelopen jaren, mijn mensen. Als u kijkt, dan ga ik u vandaag vertellen wat de VHP voor u zal doen in de komende jaren, wanneer we werkelijk in de regeermacht komen. We komen natuurlijk in de regeermacht, maar we gaan voor u werken in alle sectoren. Maar wanneer we praten over de landbouwsector, waarbij 80% van de mensen van Nickerie direct en 20% indirect betrokken zijn, dan gaan we dat uit die situatie halen waarin het nu verkeert.
We zien dat de rentepercentages liggen boven de 20%. De VHP heeft voorgesteld in zijn partijprogramma om dat terug te brengen naar 5 tot 7%. Een realistische betaalbare rente, mijn mensen. Bij de lokale bank dan betaalt u meer dan 20%. En dat is een moordende rentepercentage. De regering heeft nooit werk van gemaakt. De president is hier geweest op de podia. En dan komt hij vertellen dat je de rentepercentages naar 7-8% zal brengen. Is dat ooit gebeurd, mijn mensen? Nimmer heeft de regering ervoor gezorgd. De kunstmestprijs was vroeger gelijkgesteld aan de verkoopprijs van paddy. Als we vandaag de dag een prijs hebben van 95 voor de paddyprijs, de verkoopprijs, moet de kunstmestprijs ook daar in de buurt van 95 liggen. En als je dat ding goed uitrekent, er zijn landen van waar we kunnen importeren. En de VHP heeft onderzoekingen gedaan. En inderdaad kunnen we dat brengen voor dezelfde prijs. En daarvoor gaat de VHP ook zorgen. Want de inputsmiddelen die ook hier binnen moeten komen, moeten betaalbaar zijn. Er zijn machines, mensen die aan machinediensten doen. Mensen die tractoren hebben, combines hebben. En alle andere machines die er zijn om de landbouwsector te helpen, opbouwen. Als u gaat om een machine te kopen, dan moet u keihard 25, 26, 30% rente betalen. En dat willen we terugbrengen naar 5 tot 7%, kleine mensen. U begrijpt? Daarvoor zijn we als VHP. We hebben ook gewezen dat de economie van het land, hoe wij toen wij in de regering waren, ook hersteld hebben. We hebben de economie zodanig gestabiliseerd dat je ook kon gaan om een peerlening te nemen. Dat je ook kon gaan stappen. Je neemt de telefoon op en je belt je bankaccountmanager op. En je zegt, regelt zo mijn geld. En ik kom het morgen halen. En die bankmanager zegt, komt over een paar uren halen. Maar als je nu gaat kijken, dan ziet u dat u 3 maanden, 4 maanden zit. En u krijgt geen leningen meer. Want de bank wil ook geen risico nemen op u. Want het is ook niet terug te betalen. Dus mijn mensen, al deze zaken moeten opgelost worden. En wie heeft bewezen dat we inderdaad dat gaan kunnen oplossen? De VHP heeft in de tijd ook gezorgd dat wanneer de VHP in de regering is gekomen, dat we diversificatie hebben gehad, ja. Er zijn ouders die 6 hectare planten, 12 hectare, dit geef ik mee. Hiervoor zullen we opkomen om dit te realiseren. De vraag is de voorzitter en de VHP, omdat de VHP-voorzitter daarachter zit. En dan zeg ik ook dat dat ook meegenomen is in ons partijprogramma. Wanneer iemand 6 tot 12 hectare heeft en die persoon heeft 4 kinderen, 2 zonen willen in de landbouwrichting gaan, dan moeten die kinderen inderdaad die 12 hectare ook krijgen. 12 van die ouder, 12 van die 2 zonen, wordt 36 hectare. En dan praat je over uitbreiden van arealen. En dan praat je over de groei in de landbouwsector. En dan heb je een goede rendement. En daaruit ga je kunnen leven. En daarvoor gaat de VHP voor je strijden om dan te komen. Inderdaad, voor een stabiliteit. Maar gaan we kiezen voor een goed bestuur, mijn mensen. Goede leiders, mijn mensen. We hebben onze leider hier. Laten we kiezen voor een goede leider. Goed bestuur. Een partij die het land kan leiden. Een partijvoorzitter die het kan leiden. En u bent daarvoor ook natuurlijk aansprakelijk. 25 mei nadert, na 7 maanden is het tijd al daar dat we 25 mei naar de verkiezingsdag om uw stem uit te brengen. Kies u bewust, mijn mensen. Laten we Suriname redden. Laten we het land redden. Laten we alle sectoren uit de malaise halen. Bausa Danbaat, Akkesu Nickerie. Bausa Danbaat. Namaskar. A million thanks, DNA-lid Kalu. Lieve mensen, naarmate de avond vordert en de vergadering ten einde loopt, worden de namen groter en de speeches krachtiger. Iedereen praat over precaire situatie. Dan anego, dan disi, dan dati. Maar zo precair hoeft het niet meer te zijn. Want als je wil leren budgetteren en wil uitkomen met het weinige dat je verdient, moet je zijn bij de mevrouw die economie heeft gedaan. Let's bring her in, Marjorie Crawford.
Goedenavond, Nickerie. Ik hoor jullie niet. Goedenavond, Nickerie. Kunetti alles manalon toe. Ik ga het een beetje anders proberen vandaag. Ik heb het opgeschreven. Ram ram, namaste all. Is het goed? Salam alaikum. Is het goed? Zie je? We leven in Suriname, verschillende kleuren, dus we moeten het leren uitspreken. Mi brede met namtjadite, futakwa woord toe. We hebben al de hele avond gehoord over de slechte situatie in het land. Maar toch wil ik benadrukken wat onderwerp dit deed. Omdat midden in het onderwijs, dat we want staan over het onderwijs. Want het gaat echt niet goed binnen het onderwijs. De regering die ziet met het onderwijs tot een complete chaos. En kan dit de onderschatten, maar een van de belangrijkste schakels binnen het onderwijs zijn de leerkrachten. Maar wat merk je de laatste tijd? De leerkrachten worden beledigd. De leerkrachten worden vernederd. De leerkrachten worden niet gewaardeerd voor het werk dat ze doen. De leerkrachten, er wordt geen gelegenheid aan de leerkrachten gegeven om verder te studeren, om zich te ontwikkelen, om zich te motiveren, om zodoende hun werk naar behoren te doen. En dat is stormy verschrikkelijk. Onder alle omstandigheden, we hebben een klas om de beste resultaten te halen. Dus we verdienen een waardering. Maar dat gebeurt niet bij deze regering. Zo weet je ook toe, we zien dat wat vernieuwing vindt plaats en die boeken zijn niet in gebruik. Die boeken zijn verouderd. Als je die stoelen ziet, er zijn niet genoeg stoelen. Er zijn niet genoeg tafels. Er zijn niet genoeg lokalen. Er wordt gewoon niet geïnvesteerd in het onderwijs. En het onderwijs is nou belangrijk, Sani, omdat het nasroto voor de toekomst in een country. If het onderwijs nou geboom, de ontwikkeling van country ook stagneert. En dat de regering die niet beseft. Maar is op kan de sande hij hoor wie achter, omdat met een volk voesranang de afhankelijk van overheid. En dan maak je denken, kan je daarom aan investeren in het onderwijs. Maar midaki, een orange movement, o zorgen o investeren in het onderwijs. O zorgen dat we ontwikkelingen komen binnen het onderwijs. O zorgen dat we investeren zodanig in het onderwijs dat je kan denken voor je schrijven. En je kan denken voor je schrijven dat je kan ondernemen. En zo wordt er een ontwikkeling in de country. Daarom is ik zo allemaal. We ondersteunen de Orange Movement. Loop van mij dit jaar. We ondersteunen de Orange Movement. Omdat we want jou een kindje gaan. En we zien dat een kindje ook komt bij 25 mei 2020. We ondersteunen de Orange Movement aan de hand van etniciteit of noem maar op. We ondersteunen de Orange Movement omdat we want met een kindje komen in de country. Daarom we ondersteunen de Orange Movement. Dus daarom ik er allemaal kom. Alles niet keer man. Alles maar. Maar nu uitzoek bevolkingsgroep naar you. If you want jou king, if you want jou king kom. If you want een verandering kom in Suriname. If you want een verandering kom, you think vooral. Kom ondersteunen de Orange Movement. Dat je via lobby van Orange Movement. Not dat we bekritiseren. Kom in een movement. Dat je ziet dat het is heel anders dan wat men gezegd heeft over de VHP. Daarom mensen, let's go Orange. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Marjorie Crawford. Onze volgende spreker, ja, en hij is ondervoorzitter van ons districtscoördinatieteam. Mag ik naar voren roepen de heer Stephen Matsalem. De ondervoorzitter van ons districtscoördinatieteam, de heer Stephen Matsalem.
Geachte voorzitter, prominenten van de VHP, sympathisanten, dames en heren, van mijn kant een van harte goede avond. Alles om aan de macht te komen. De man heeft tover, ik van mijn tak altijd. De man heeft tover. 6 maanden, 9 jaar lang hebben ze niets kunnen doen. En nu 6 maanden willen ze gaan toveren. Meneer Adi had het gezegd over verkeerslicht. Er is iemand die zei van ze willen Suriname tot Dubai maken. En jullie weten, Dubai is een stad met veel lichten. Als de regering 1 verkeerslicht van Nickerie is al 6 jaar, 7 jaar niet kan repareren, hoe gaan ze Suriname tot Dubai maken met duizenden lichten? Als de president beloofd had dat Suriname een flyover krijgt. Inderdaad mensen, er is een flyover nu. Rijdt vanaf Heenaarbrug tot Koroni. Er is een flyover met grind. Grind heeft vrij en Nakmi-Ruitbos. Ik was laatst naar Paramaribo. Is allemaal kosten. En weet dat. De regering weet niks van dit. Het basiszorgdrama was een chaos. Vanaf aantreden van de regering moesten mensen dag en nacht in de rij staan voor een basiszorgkaart. Het is wel mooi. Het sociale zakkaart toen was een stukje papier. Is niet mooi, maar die waarde. Terwijl deze basiszorgkaart is heel mooi, een plasticachtig ding, maar die heeft helemaal geen waarde mensen. Vergeet dit ding niet. Against that, make you one papers, zonder money in de bangi. Dat kan ik. Laten we niet vergeten wat de regering 9 jaar gedaan heeft. En nu willen ze komen toveren. No man. Laten we dat bewust zijn. We hebben nog 6, 7 maanden te gaan. Laten we bewust zijn. Kom, ik nodig ieder, zelfs de tegenstander, of we hebben geen tegenstander, de andere partij, kom naar de VHP toe. Laten we samen de eenheid vormen, bundelen en op 25 mei bewust gaan stemmen voor de VHP. Ik dank u. Wel zet, meneer Steffen. Zo, mensen, lieve mensen, ik vraag nu echt uw onverdeelde aandacht. Nu moeten we wel even standbeeld stilzitten. Want deze mevrouw is eens de stem van het volk geweest. En het ziet er naar uit dat ze het in 2020 beter zal doen. Ze is misschien klein van stuk, but she has the voice. Let's bring her in, the Iron Lady, mevrouw Harriette Ramdien.
Nickerie, are we ready? Laat mij horen. Yes, we are ready. Voorzitter, alle genodigden, brada na sa, met baruan bigi odi. Jij no, we hebben 3 minuten no mo. Dus mo horen ching. Te de herde, pakket lai. Voor je ede kan draaien. Maar hou je hoofd bij jezelf. Want make me tell you one thing. A contra this lai probleem. Probleem. Maar tide na resort meeting voor Nieuw Nickerie. Dus me hoor me schrijf je op Nieuw Nickerie. Dames en heren. Terwijl you is ribi in je osso. Isap sa ipsa onder je noso. Dat you no sabi. En tusan no mo giyu voor Nickerie in a district dis. Tamara, Bihan, ik roep jullie allemaal op. Alle Nickerianen. En luister goed wat ik zeg. Morgen moeten jullie naar de markt gaan. En gaan naar visafdeling. Ano fuluk officier, hè? Nadje je machrita ke. Hamatay la konji kareke. Ik ga je vertellen wat je gaat doen. Go knap bij officier serie, dat je luku libase. Go luku sa watra, et dudrape, met de oever van ons, achter de markt. If uno pas op, dalaga herwo je voor uno demoro. Maar ano drapewang, a herkestrook ves Nieuw Nickerie. We tak over Nieuw Nickerie dat me verteren uno. Af jou deko waka hohe. Honderden mensen leven van de markt. En dat heeft deze regering geen tijd om daar een bescherming te zetten. Dat kan woje voor uno spoelweg one day. Liep dat. Want tratori, tutori no mo giyu. En dat trouwen na moro gevaarlijk wang. Dit is gevaarlijk. Maar want tra gevaarlijk zijn sta, te in je osso. En deze ga ik jullie geven. Bent u bewust? Nickerianen, bent u bewust? Omeng illegale de in Nickerie? Zijn jullie daarvan op de hoogte? Geef me antwoord. Usap omeng illegale de in Nickerie? Usabi? Nee, omdat dat met takito. De westrip netina oso. Uno sap zijn Sandro yun oso. En dat me wel leg je uit. Op dit moment, het district is lijn naar illegale. Maar illegale is nog een probleem. Het probleem zit hierin. Onder die illegale heb je mannen en vrouwen. En terwijl je is ribi, je staat de young boy tussen 17 en 30 jaar doe, go look op de money eklari. Let naar de illegale vrouwdies. En if dat nog genoeg, go shifa de money ekba. En onder deze regering was op wansani, uroko no de kam na hai, isa kam na de pawe. Ta konchi hoiga? Chori. हम लोग के जवान लड़कन चोरी करी औरतियां लगे जाई खात. Om bij deze vrouwen te gaan. En als ze gaan stelen. En kunnen ze dat niet krijgen. Uit frustratie, wat krijg je? Drugsprobleem. Dat weet u ook niet. Op dit moment, voorzitter, is Nickerie een district waar de drugsgebruikers met de dag jonger worden. Zijn cijfers die de overheid niet bekend maakt. De overheid heeft niks te maken met ons. Maar ik wil jullie één ding vragen. Eén ding wat we bij deze regering kennen. Wala malasabing. Werk kunnen ze niet geven. Goede gezondheidszorg de nomangi. Goede onderwijs. Om een probleem. Dan no mo stellen een vraag. Mo confessieve actie vraag dis. En u geef me antwoord. Willen jullie pakket of willen jullie werk? Willen jullie pakket of willen jullie markt? Ik hoor je niet. Willen jullie pakket of willen jullie gezondheidszorg? Willen jullie pakket of willen jullie goed onderwijs? Maar mij ook je advies. U teka pakket toe. Koni. Sa VHP taki? Je moet leren nga koni. Teka pakket. Me leer you. Tede ko nga pakket. Wisang. Wis na chawang bangstel ko. Wis na chawang bronfits ko. Wis na chawang vrouw ko. Teking. Maar arkibong. 25 mei. Yama pakket plata. Maar sap sa je doe. Kies voor je kinderen. Kies voor je land. Kies voor je district. Kies voor VHP.
Want VHP heeft een van de sterkste leiders op dit moment in dit land. No one man, no kan stap say, santo kita pa momendis. De mae vrede no helging. En wij moeten voor hem kiezen. En hem de leider van dit land maken. Anders ga je leven van het pakket. En onderwijs verdwijnt. Markt verdwijnt. Haven verdwijnt. Gezondheidszorg verdwijnt. Met Dresinogode. Dus wat gaan we doen? We gaan kiezen voor? Slap man. We gaan kiezen voor? Wiki. Want dit staat niet terwijl je schreef je also. Staat niet even onder je? Dus we gaan voor? Yes. Dankjewel. Dat was een krachtige boodschap. Meiden, mensen hebben nog energie, toch? Want de persoon naar wie we eigenlijk ook echt heel graag willen luisteren, die komt zo meteen aan het woord. Mag ik jullie allemaal vragen om op te staan? We kunnen die man niet zomaar zo roepen, hè? Mag ik jullie allemaal vragen om op te staan en de voorzitter van de VHP, de voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, met een applaus naar voren roepen. Het is niemand minder aan de voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, de heer Chan San Toki. En ja, hij komt eraan. Mag ik een applaus voor de voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, de heer Chan San Toki. En dat is het, de leider die wij allemaal nodig hebben in het land. Die ons allemaal zal helpen, met wie wij samen gaan werken naar een beter Suriname. De voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, de heer Chan San Toki. The floor is yours. Dank u wel. Dank u wel. Goedenavond, namaskar, ram, madabers. Welkom, Nickerianen. मैं स्वागत करता हूं आप सब लोग को Nickerie के गांव निवासियों. Welkom. En je voelt het al. Ik voel het in de zaal. Ik voel het ook hier op het podium. En ik voel dat met name toen die sprekers aan het praten waren. De energie. Die oranje energie. Die oranje energie die is hier aanwezig. En uiteraard, als onze TASA-groep, Ujala, als onze TASA-groep Ujala, die extra energie hier geeft. Mijn mensen, जो आपके देश में, आपके दिल में, आपके समाज में जो कुछ लड़ाई होता है, तो वो लड़ाई है उजाला tegen अंधकार. En dat is wat vandaag hier gebeurt. Een strijd tussen dharma en adharma. En Ujala zorgt vandaag dat die overwinning vandaag hier in het soort Nieuw Nickerie al aanwezig is. Gefeliciteerd. Mijn mensen, als partij hebben we beslist dat wij een traject gaan uitzetten naar 25 mei 2020. En we hebben onze Meet the People gehad. We hebben onze wijkvergadering gehad. We hebben onze onder Osso gehad. Die dingen gaan gewoon door. Maar we gaan nu een andere versnelling. En die versnelling wordt vandaag ingeluid in het district Nickerie. En dat is de kick-off, de start, de launch van onze resortbijeenkomsten. En we gaan meer dan 40 van die bijeenkomsten houden tot en met 25 mei 2020. En ik dank het landelijk campagneteam en het districtscampagneteam voor die geweldige mobilisatie en organisatie. Dat doen we met een warm applaus. Stan Ragubarzi met zijn team, landelijk campagneteam. En Matthij met zijn districtscampagneteam van Nickerie. Prachtig werk.
En zeker moeten we ook de naam van de heer Badjalala noemen, die gezorgd heeft voor een goede voorbereiding van deze resortbijeenkomst. Mijn mensen, de resortbijeenkomsten hebben als norm dat we tenminste 500 mensen daar moeten krijgen. 500 mensen. Anders voorzitter, no kom. En kijkt u om u heen. Kijkt u om u heen. Ze hebben 500 ver overschreden. Ze zijn al boven de 1200 wat ik hier zie. Want ze hebben 1500 stoelen. Dus een warm applaus voor de organisatie. Jullie hebben het doel gehaald. Jullie hebben het doel gehaald, mijn mensen. Mijn mensen. Beseffen jullie wat er net hier gebeurd is? Beseffen jullie wat er net hier gebeurd is met die sprekers? U heeft de boodschap gehad van de toekomst. Het zijn sprekers, jongeren, ouderen, maar sprekers die hier niet zijn gekomen om af te geven op die regering en af te geven op het regeerbeleid. Dat is de nieuwe VHP. We geven niet af op een tegenstander. We geven niet af op de zwakte van de tegenstander. Maar we laten de kracht van de VHP zien. We laten de sterkte van de VHP zien. Dat is wat we doen. De sprekers hebben net laten zien en horen dat wij geen beloftes doen. Een verkiezing win je niet met beloftes. Een verkiezing win je met een duidelijke visie. Een verkiezing win je met duidelijke projecten. En die mevrouw van Apura heeft gezegd wat VHP aan het doen is in Apura. Dat we projecten aan het ontwikkelen zijn. Agrarische projecten, landbouw, maar ook een bakkerij voor Washabu. Dat is wat we doen. Mijn mensen, een verkiezing win je niet door blindelings te lopen achter een partij die pakketten verdeelt. Een verkiezing win je door leiderschap te tonen. En jullie tonen vandaag leiderschap hier in Nickerie. Door te laten zien, jullie kiezen voor een betere toekomst. Je laat je niet leiden. Je laat je niet leiden door een partij die je brengt naar de afgrond. Maar je laat je keuze maken voor een betere toekomst. Geweldig. Mijn mensen. Milovatori. Kijkt u om u heen. De nieuwe VHP. Alle groepen zijn hier aanwezig. Multi-etnisch. Dat is de toekomst waar we allemaal naar uitkijken. Mijn mensen. Mijn mensen. We hebben nog 8 maanden te gaan. En we moeten niet doen, en dat merk ik in de verschillende districten. We moeten niet doen alsof we al gewonnen hebben. De stand van zaken is nu dat we inderdaad de grootste partij zijn. Dat zeggen en dat laten alle peilingen tot nog toe zien. Maar daarmee hebben we nog niet gewonnen. En als we willen gaan voor die 28 zetels, dan moeten we gerichter gaan werken. Moeten we professioneler gaan werken. We moeten gaan werken naar die targets die gesteld zijn voor alle districten. En dat geldt voor Nickerie ook, dat onze target 4 zetels is. En die 4 zetels gaan we halen op resortniveau. We gaan het halen op kernniveau. We gaan het halen op stembureauniveau. We gaan het halen op straatniveau. En we gaan het halen op huisniveau. En dat is die grote uitdaging van ons. Door met goede strategieën en goede berekeningen het resultaat binnen te halen. En daarvoor is het landelijk campagneteam aangewezen dat samen met districtscampagneteam, resortcampagneteam en stembureau campagneteam dit moet gaan uitwerken. En ik kan u zeggen, het gaat goed. Maar we hebben nog niet gewonnen. Die strijd zal geleverd worden tot en met de laatste seconde van die telling. Niet die laatste seconde van het stemmen. Niet die laatste seconde van het stemmen. Die laatste seconde van het tellen. Want we gaan als waakhond fungeren als VHP. We gaan als waakhond fungeren op alle stembureaus.
Wat if wansa sa regering sa boom fasi is manipuleren van verkiezingen. Is frauderen van verkiezingen. En we gaan erop toezien. Tot aan stembureau. Met onze cellen. We filmen alle resultaat. We gaan op Facebook volgen live. Want die gasten zijn niet te vertrouwen. Want we horen nu al allerlei verhalen. Van buitenlanders die met ID-kaarten lopen. Van allerlei personen die men inhuurt. Om telling te manipuleren. Om stembiljetten te kopen. Om stembussen te vervangen. Mijn mensen, we moeten waakzaam zijn. We gaan jullie trainen. En we gaan jullie sturen georganiseerd naar alle stembureaus. Want het mag niet zo zijn dat we heel hard werken, heel hard mobiliseren, heel hard campagne voeren. En laatste moment worden jullie stemmen gestolen op een goedkope wijze. Daarom gaan we niet meewerken. Volgt u de berichten de komende tijd, dan gaat u horen wat we als VHP als plan hebben. Om dat proces van verkiezing onder controle te houden, onder goede controle te houden. Mijn mensen, ik voel me echt goed vandaag hier in Nickerie. Met name door uw aanwezigheid, door de boodschappen. En hier zie ik inderdaad terug de Nickeriaanse trots. Nickerianen zijn trotse mensen. Is toch zo? Nickerianen zijn trotse mensen. Maar hebben ze geen recht om trots te zijn? Hebben ze geen recht om trots te zijn? Want alle andere districten waar er problemen zijn, waar de regering niet investeert, zie je Nickerie waar de regering ook niet investeert, dat Nickerianen met hun eigen kracht die ontwikkeling op gang brengen, ondernemerschap brengen, die reissector behouden. Dat is die kracht van Nickerie. Nickerianen, gefeliciteerd. Behoud je trots. Behoud je trots. Alleen zeggen we, ko prata konitu. Laten we die trots ook delen. Laten we die kennis van Nickerie ook brengen naar Brokopondo, naar Sipaliwini. En via Takafara zo, laten we het brengen hier in Coroni. Laten we die kennis van Nickerie, ondernemerschap, rijstbouw, groenteteelt ook brengen. Dat is die verbroedering. Dat is die verbroedering wat ik noem verbroedering 2.0. Betrokkenheid van ieder. Inclusion of everyone. And not a policy based on exclusion. Betrek een ieder. Betrek ieder in de partij. Ga niemand uitsluiten in de partij. Betrek een ieder in Nickerie. Maar betrekken elke Surinamer bij de ontwikkeling van het land. Maar Nickerie heeft niet alleen trots, mijn mensen. Laat me van jullie horen. Wat is de kracht van Nickerie? Laat me horen. Wat is de kracht van Nickerie nog meer? Ja, over rijst is al gesproken. Want als jullie geen rijst zouden verbouwen, zou Suriname geen rijst eten. Is dat zo? Is dat zo? Dus aan rijst dekbaar. Mooi, ik hoor daar ergens. Ik hoor ergens iemand praten. Nickerie heeft intelligentie. En we hebben het weer gezien met de schoolresultaten. De knapste kinderen van heel Suriname, die zijn in Nickerie. Die zijn in Nickerie. De knapste kinderen. Maar mijn mensen, ik ga af en toe, ik ga niet regelmatig, ik ga af en toe naar Holland. Toch? En ik praat met mijn diaspora gemeenschap daar. Dat zijn onze Surinaamse broeders en zusters die daar in Nederland wonen. En of je nou gaat in een modern ziekenhuis. Of je nou gaat in een heel hoog technisch bedrijf. Of je nou gaat naar Wageningen. Met moderne agrarische technologie. Of je nou gaat naar waterbeheersing. Of je nou gaat naar computerontwikkeling. Of je nou gaat naar kassenteelt in Nederland. Moderne ontwikkeling. Weet je wie je daar allemaal aantreft? Nickerianen. Nickerianen tref je aan.
geschoold op alle gebieden. En weet je wat voor afspraak ik met hun gemaakt heb? We gaan ze allemaal terugbrengen naar Nickerie. Om hier die ontwikkeling op gang te brengen. Om hier die moderne agrarische sector te brengen. Om hier die moderne ontwikkeling te brengen. En we hebben één persoon hier zo alvast. Professor Mahadev, zoon van Nickerie. Welkom professor. Laat mensen even zien wie hij is. Een zoon van Nickerie. En waarvoor is hij hier gekomen? Om VHP te trainen, om te zorgen dat we die 28 zetels gaan halen. Dat is wat we nodig hebben. Maar zo zijn er nog meer. Zo zijn er nog meer, mijn mensen. Als wij beseffen dat Nickerie intelligentie heeft. Hier in Nickerie, in Paramaribo. Ik heb enkele jaren geleden een meeting gehouden in Paramaribo. Waren er ongeveer 45 Nickerianen gekomen. Managers in topbedrijven. Directieleden bij verzekeringsbedrijven, dienstensector. Allemaal Nickerianen, Nickeriaanse kinderen. Die mensen gaan we gebruiken. Die mensen in diaspora gaan we gebruiken samen met jullie. Want als Nickerie de knapste kinderen heeft, waarom moeten Nickerianen hun kinderen sturen op de universiteit daar in Paramaribo? Dan heeft Nickerie recht op een universiteit hier in Nickerie. Jullie hebben het bewezen. Jullie hebben het bewezen. En als jullie de knapste kinderen hebben, de beste resultaten hebben, dan is dat een recht waarop je aanspraak maakt. Dat moet u overlaten. Dat moet u overlaten aan de VHP. Want ik kan u zeggen, de kwaliteit van deskundigen die je gezien hebt in diaspora, die mensen kunnen van Nickerie een moderne stad maken. Ze kunnen hier modern ondernemerschap ontwikkelen, want dat hebben jullie al. Ze kunnen hier een moderne reisbedrijf opzetten. Wageningen was het toch? Wageningen heeft Nickerie toch in stand gehouden? Wel, zulke bedrijven die kunnen weer komen met betrokkenheid van Nickeriaanse kennis en kunde wat wij hebben. Maar aan de andere kant, mijn mensen, zien we dat deze regering inderdaad die sector in de steek heeft gelaten. We zien ook dat de regering Nickerie in de steek heeft gelaten. U doet uw best. U doet uw best om die sector nog in stand te houden. Daar waar Adron opgericht was om u te ondersteunen met nieuwe saaizaad, is heel Adron een politiek bedrijf geworden. Maar u heeft niet zitten wachten op Adron. U heeft niet zitten wachten op Adron. U heeft uw netwerken ontwikkeld naar Guyana, naar Thailand, naar Indonesië, naar andere landen om te zorgen dat uw productie doorgaat. Dat uw afzet van uw producten door kunnen gaan. Dat is wat Nickerie laten zien. Niet zitten wachten op de overheid, maar zelf ontwikkelen met je eigen kennis. Dat is de kracht van Nickerie. Mijn mensen, onderwijs, agrarische sector. Hier gaan we die agrarische sector verder ontwikkelen door het brengen van ons HBO agrarische school. Dat heb ik eerder al gezegd. We gaan het opvoeren naar universitair niveau en het kan de universiteit voor heel Caribische regio worden als het gaat om de agrarische sector. Want we kunnen het en jullie hebben het laten zien. Maar Nickerie, mijn mensen, biedt veel meer dan alleen agrarische sector. Wat heeft Nickerie nog meer? Bakoven hoor ik daar. Dat jullie die bakoventeelt in stand hebben gehouden. En dat kunnen we verder moderniseren. Maar Nickerie is nog goed voor toerisme. Elk weekend krijg je zoveel mensen naar Nickerie. Vanuit de stad. Parbo Night komt helemaal hier. Muziekformaties komen hier. Dat moet goed ontwikkeld worden. Jullie hebben een zeedijk die goed geëxploiteerd kan worden. Waardoor hier Nickerie honderden, duizenden toeristen kunnen krijgen. Om weer die Nickerie te ontwikkelen. Met een andere soort van economie. Met hotelwezen. Met horeca. Met alle woningen die jullie hebben, die verhuurd kunnen worden. Maar Nickerie is ook een grensgebied.
In het grensgebied kan je toerisme goed ontwikkelen. Want jullie hebben ook hier zo Bigipang. En als Bigipang goed ontwikkeld wordt, waar er evenwicht is in biodiversiteit, kan het op de wereldkaart gebracht worden. Waardoor wereldtoeristen hier kunnen komen en waardoor jullie als Nickerianen weer geld kunnen verdienen. Prachtige kansen zijn er voor Nickerie. De regering heeft miljoenen en miljoenen en miljarden geleend. En wat is daarvan terechtgekomen in Nickerie, mensen? Wat is terechtgekomen in Nickerie? Al die boeren die miljoenen en miljoenen aan rijst exporteren. En waarvan de regering zoveel geld inhoudt aan belasting. Hoeveel van dat geld komt terug naar Nickerie? Mijn mensen, daarin gaat verandering komen. Want als hij zoveel bijdraagt aan die nationale ontwikkeling, dan zal je als regering moeten zorg dragen dat jullie die incentives krijgen. En dat kan beginnen met die import van goederen die jullie nodig hebben voor die agrarische sector. Laat daar die eerste ontheffing komen. Dat jullie geen invoerrechten hoeven te betalen voor al die middelen, voor al die instrumenten die jullie nodig hebben voor de agrarische sector. Daar gaan we beginnen. Maar tegelijkertijd gaan we kijken naar al die kosten die jullie maken in jullie productie. En dat die kosten die nekkend zijn, die vernietigend werken naar de sector, die gaan we aanpakken door een nieuw instrument van productschap rijst. Met productschap rijst gaan we iedereen betrekken. Alle stakeholders, de boeren, de molenaars, Adron, de regering, de banken, de financiële instellingen. Alle instituten om een goed beleid te ontwikkelen, zodat de boeren een goede prijs kunnen krijgen voor hun rijst, voor hun paddy. Maar dat ook goede afzetmarkten gecreëerd kunnen worden. Maar dat het beleid ontwikkeld wordt voor de natte en droge infrastructuur om die productie goed te kunnen ontwikkelen. Mijn mensen, ik heb naar de jongeren geluisterd. Jongeren, mijn compliment. Jullie kunnen applaus geven aan de jongeren die net gesproken hebben. Geweldige toespraken. En ik heb geluisterd naar hun problemen. Mijn mensen, onze deskundigen werken aan 3 documenten. Eén is campagneplan, is al klaar. Aanstaande maandag wordt het campagneplan overgedragen aan het dagelijks bestuur. En het dagelijks bestuur gaat het overdragen aan het landelijk campagneteam. En het landelijk campagneteam gaat met die stresscampagneteams en andere organen dit integraal uitvoeren naar alle doelgroepen. Ook naar de jongeren toe. Maar daarnaast hebben we klaar over enkele weken ons verkiezingsprogramma. Dat gaan we presenteren rond de jaardag van de partij. Dan gaat u zien wat we als partij aan de samenleving gaan bieden. Om de samenleving goede keuze te laten maken. En waarom te kiezen voor de Oranje Beweging. Dat gaan we allemaal aangeven. Maar we gaan verder. We gaan een stap verder. We gaan een stap verder. We werken nu al aan ons wederopbouwplan. Dat wil zeggen, vanaf 25 mei, aan het moment we het doen, weten wat we al gaan doen in de eerste 100 dagen. Weten wat we al gaan doen in de eerste 6 maanden. Weten wat we al gaan doen in de eerste 2 jaren. En weten wat we al gaan doen in de 3 en 5 jaren. Alles wordt met een tijdlijn uitgewerkt. Maar ook die wetten die we klaar moeten hebben, die wetten moeten we voor 25 mei al ready hebben. Zo zal jongeren, zo zal één van die wetten zijn. Zo zal één van die wetten zijn. Elke jongere, elke persoon, elke Surinamer die de leeftijd van 18 jaar heeft bereikt, heeft recht op een stukje grond. Heeft recht op een bouwperceel. Dat gaan we maken. Nou, wat politieke partij komt tegen more regel grongi you. Geen enkel politieke partij gaat bij jou komen, stem op mij, dan regel ik een stukje grond voor jou. Of breng je beschikking, of breng je papier, of breng je gegevens, ga ik een stukje grond regelen. Het is een recht. En dat gaan we laten vastleggen in een wet. En als de regering dat niet uitvoert, mijn mensen, dan je tjara regering gaat rechter. Je tjara regering gaat rechter. Dat gaan we doen. Tweede is, al die jongeren die op dit moment werkloos zijn. En die jongeren, ze studeren af, geen werk. Die jongeren die kunnen studie niet betalen, de ouders kunnen geen studie betalen, ze haken af. Geen werk.
Jongeren die om welke reden dan ook hun studie niet kunnen afmaken, die maken drop-outs. We hebben een paar plannen. Een van de plannen is, laat de jongeren niet in een soort twijfelachtige situatie, in een afhankelijke situatie terechtkomen. Dan kunnen ze op het verkeerde pad terechtkomen. Maar registreer ze. En kijk wie welke skill heeft. Praat met bedrijfsleven. Praat met investeerders. En maak een plan dat deze jongeren onmiddellijk geholpen kunnen worden aan werk. Maar zij die niet geholpen kunnen worden, laten wij hun een overgangstoelage geven. De deskundigen gaan dat allemaal berekenen. Of het 200 is of 300 SRD per maand. Maar laat ze dat geld als vast krijgen onder voorwaarden. 1. Je moet je laten trainen. Dat je met die training geholpen kan worden aan een baan. Dat je een klein ondernemerschap kan krijgen. Zoals een kapperzaak, een schoenmakerzaak, een schildersbedrijf, een taxibedrijf. Dat moet kunnen. Maar tegelijkertijd zeggen wij, geef de jongeren ook kansen op de arbeidsmarkt. Gelijke kansen. Als laatste, jongeren, en daarvoor wachten we niet op 25 mei. De VHP heeft die wet al ingediend. De VHP heeft die wet al ingediend. En ik hoop dat het nog behandeld gaat worden. Ik verwacht niet van deze regering dat ze het gaan doen. Maar als dit nou doen, ITMO, gaan wij het doen. En wat zegt die wet? Alle jongeren die deelnemen aan het onderwijsproces. Dat want alle jongeren die naar school gaan. Tot en met VWO. Tot en met middelbare scholen. Is het gratis. Hoeven jullie geen enkel cent te betalen voor onderwijs. En de Riyad Noor Mohammed parlementariër heeft al berekend wat dat gaat kosten. Dus we maken ons huiswerk ook. Wat het gaat kosten voor gratis onderwijs. Maar we geven ook aan van waar we het geld gaan halen. En we gaan ze halen uit die goudsector. We gaan ze halen uit die bosbouwsector. We gaan ze halen uit al die exporten van die houtblokken. Welkom tegen aan voor houtblokken. Maar ik weet niet of Nickerie die houtblokken ook krijgt. Zit Nickerie die grote houtblokken? Ook. Wel, ik kan je één ding zeggen. Al deze houtblokken die zorgen voor de ontbossing van Suriname. Dat wil zeggen, alle bos wat weggekapt wordt, gaat zorg dragen dat wij als mensen minder zuurstof gaan krijgen. De wereld gaat minder zuurstof krijgen. Dus we zijn het verplicht om het bos goed te onderhouden. Ik kan kotia, maar je kapt 1 en je gaat 2 planten daar zo. En we gaan een duurzaam bosbouwbeleid ontwikkelen samen met het buitenland. En we kunnen met ons bos miljoenen en miljoenen geld verdienen. Door alleen goed beheer en onderhoud. Want het is een Amazonebos dat bijdraagt aan wereldzuurstof. En de wereld is bereid daarvoor te betalen. Maar een van de maatregelen wat we direct gaan treffen. Samen met de particuliere sector. Samen met de industriële sector. Samen met alle ondernemers. En zeker ook de ondernemers van Nickerie. Al die mensen die die houtblokken wegbrengen. We gaan met hen zitten praten. En we gaan met hen berekenen waarvoor die hout daar bestemd is. En hoeveel hout bestemd is voor inderdaad dat onderdeel waarvoor je rondhout nodig hebt. Maar ik kan je nu al zeggen, de informatie die ik heb, blijkt dat meer dan 80% van die houtblokken, die worden gebruikt om als gezaaghout te gaan gebruiken. Om daarmee weer andere producten te gaan maken. Wel, als die houtblokken naar buitenland gaan om gezaagd te worden, dan veranderen wij het beleid. Dan worden die houtblokken hier in Suriname gezaagd. We gaan hier zaagmolens krijgen. In 1 zaagmolen ga je 20 mensen, 20 jongeren krijgen die aan werk kunnen komen, aan salaris kunnen krijgen. Dan gaan we hier meubels maken. Dan gaan we hier meubels exporteren. Dan gaan we zoveel andere materialen hier vervaardigen bij de mensen. Dat zijn de uitdagingen die we gaan doen. Daarom zeg ik, 25 mei nemen wij als VHP, die oranje beweging, die verantwoordelijkheid om het land uit de crisis te halen. We gaan het land uit de crisis halen voor alle Surinamers. En alle Surinamers gaan vooruitkomen, ongeacht wie je bent, ongeacht waar je woont. Dat is die kracht waarachter we staan. En wij verrichten ons huiswerk.
Wij verrichten ons huiswerk. De VHP is een partij met kennis, met deskundigheid, met visie. Mijn mensen, als laatste zult u in de media gehoord hebben. Zult u in de media gehoord hebben dat de VHP een klacht heeft ingediend tegen de minister van Financiën, minister Hoefdraad. En laat ik u vertellen waarom we dat gedaan hebben. Omdat achter die klacht heel wat dingen nog staan die jullie nog niet weten. Op dit moment hebben onze deskundigen al berekend dat de schuldpositie van Suriname zodanig is dat jullie allemaal hier, de jongeren, de kinderen, nu al een schuld hebben van 40.000 SRD. Nu al. Maar heel wat mensen begrijpen dat niet. Maar vadang, van mij op 40.000 schuld. If ja 40.000 schuld, gecreëerd door deze regering, dat want dag jumpai. En hoe ga je terugbetalen? Op het moment dat je salaris krijgt, moet je hogere belasting betalen. Je moet meer betalen voor je stroom. Je moet meer betalen voor je water. Als je auto rijdt, moet je meer betalen voor je auto. Als je bromfiets rijdt, moet je meer betalen voor je bromfiets. Als je gebruik maakt van die straat, moet je betalen voor die straat. Als je naar school gaat, moet je betalen voor die school. Als je naar de dokter gaat, moet je voor alles betalen, voor dokter en medicijn. Zo gaat men het geld van jou weghalen. Maar wij zeggen, wij gaan het niet zo ver laten komen. Die personen die jou in die positie hebben gebracht. Die personen die jou gemaakt hebben dat je een zware lening hebt. Zonder dat jij daarvoor verantwoordelijk bent. Die personen gaan we aanpakken. En dat is wat achter die klacht staat. Dat die personen, de regering, met name de minister van Financiën, verantwoordelijk is. Dat jij vandaag arm gemaakt bent. Dat Suriname vandaag arm gemaakt is. En alsof dat nog niet genoeg is, gaat men door met leningen. Men gaat door met leningen. En wie gaat het terugbetalen? Jullie gaan het terug moeten betalen. Jullie gaan het terug moeten betalen. Dat is wat wij als VHP gezegd hebben. We nemen die verantwoordelijkheid als partij. Omdat we een morele verantwoordelijkheid hebben. Omdat we een politieke verantwoordelijkheid hebben. Omdat we een sociaal-maatschappelijke verantwoordelijkheid hebben. We hebben verantwoordelijkheid voor de toekomst. En daarom hebben we die klacht gestuurd naar de procureur-generaal. Laat de PG zijn werk doen. Ik hoor nu al personen schreeuwen in de media. Ik weet nu al wat het resultaat zal zijn. Dat is niet de houding van de VHP. De houding van de VHP is, we leven in een rechtsstaat. En in ieder dient zich te onderwerpen aan de regels van de rechtsstaat. Laat de procureur-generaal als onafhankelijke autoriteit, als vervolgingsinstantie, als openbaar ministerie haar werk doen. Wij als VHP volgen. Wij als VHP volgen hoe het onderzoek gaat verrichten. Maar laat de PG haar werk doen. We hebben vertrouwen in de onafhankelijkheid van de rechterlijke macht. We hebben vertrouwen dat er in Suriname en buiten Suriname voldoende deskundigen zijn die de klacht van de VHP goed kunnen onderzoeken, want het is geen makkelijke case. De klacht kunt u vinden op Star News. Gaat u het lezen. Het is geen makkelijk stuk. Het is een vrij technisch onderwerp. Maar onze deskundigen hebben laten zien dat de minister een strafbaar feit heeft gepleegd op basis van de berekeningen die getoetst zijn door nationale en internationale deskundigen. Dat de minister de wet op schuldplafond heeft overtreden. En als u een keertje een overtreding begaat, u heeft op de weg van Nickerie Coroni een beetje hard gereden. Wat doet de politie met jou? Wat doet de politie met jou als jij even hard gereden hebt? Je wordt bekeurd. Je moet boete betalen. En nu is er een minister daar die gezorgd heeft voor miljoenen en miljoenen en miljoenen en miljoenen lening en schade aan het land en schade aan jullie. En dan moet hij vrij rondlopen, niet onder de leiding van de VHP. Wij gaan iedereen ter verantwoording roepen
voor die gedragingen die ze gepleegd hebben, waardoor u, het volk van Suriname, vandaag armer is geworden. Mijn mensen, nog 8 maanden te gaan. Ete aitimong. En muziekba orange trein hij move. Die oranje trein beweegt. Vandaag hier in ressort Nickerie. Je ziet, er komen nieuwe sprekers. We moeten iedereen de kans geven om hun ideeën te presenteren. Om hun visie te presenteren. VHP is een partij die leiders kweekt. VHP is een partij die mensen de ruimte geeft om op grond van de democratie hun visie naar voren te brengen, zoals een van de sprekers dat gezegd heeft. Op alle resortvergaderingen gaan we nieuwe sprekers presenteren. Alle resortvergaderingen gaan we nieuwe sprekers presenteren. Dat is de kracht van de VHP. Dat wij kennis en deskundigheid kweken, maar dat we ze ook die ruimte geven om hun visie naar voren te brengen. Ik ga afsluiten door jullie allemaal te bedanken die hier gekomen zijn voor deze resortbijeenkomst. Een warm applaus voor jullie allemaal. En nog 8 maanden te gaan, mijn mensen. Nog 8 maanden. En de keuze is voor u. Kiest u voor uzelf. Kiest u voor een betere toekomst. Kiest u voor een beter Suriname. Kiest u voor een land waar u weer gelukkig kunt leven. Kiest u voor Nickerie waar weer ondernemerschap gaat groeien. Kiest u voor Nickerie waar weer jongeren werk gaan vinden. Kiest u voor Nickerie waar weer die agrarische sector gaat ontwikkelen. Kiest voor de Orange Beweging die ervoor gaat zorg dragen dat we weer een prachtig land gaan krijgen. Geef me jullie vertrouwen. Geef mij jullie vertrouwen en ik geef jullie een prachtig Suriname terug. Dankjewel. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, mag ik u vragen om nog... Voorzitter, mag ik u nog vragen om even op het podium te blijven? Voorzitter, mag ik u vragen nog om even op het podium te blijven? Mag ik professor Mahadeo naar voren roepen om op het podium te komen? Voor het in ontvangst... Zoals voorzitter heeft aangegeven, we hebben onze diaspora mensen ook, die zowel nationaal als internationaal profileren, maar hun roots niet vergeten en terugkomen naar hun district, naar hun land, om een bijzondere bijdrage te leveren. Een van de personen is ook professor Mahadeo. En daarom heeft het landelijk campagneteam gemeend om een geschenk te geven in zijn geboortedistrict, uit handen van de voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, de VHP. Dank u wel, mijn mensen. Ik kan u zeggen, de afgelopen jaren heb ik met veel deskundigen gesproken. Deskundigen in Suriname, maar deskundigen die ook in Nederland wonen. Maar ook deskundigen die afkomstig zijn uit Nickerie. En ik kan u zeggen, er zijn heel wat personen die op dit moment de VHP ondersteunen. Of het nou is met een visie, of het nou is met een ontwikkelingsgebied, of het nou is met expertise, of het nou is met advies, ze zijn betrokken. Maar deze professor zegt, ik wil niet alleen achter de schermen blijven en mijn ideeën en mijn visie en mijn bijdrage leveren. Hij zegt, ik kom op de voorgrond. Ik kom en laat duidelijk merken dat die oranje beweging de enige beweging is die Suriname kan redden. En dit is de tweede keer dat in een zeer korte tijdsperiode een trainingssessie organiseert voor de VHP. En dat doet hij allemaal belangeloos. Belangeloos doet hij dat. En dat is wat we nodig hebben. Dedicated person.
Mensen die zeggen nee, ik ga niet aan de kantlijn staan. Maar ik ga meehelpen het land uit de crisis te halen. Ik ga meehelpen om Nickerie te helpen ontwikkelen. En zulke mensen verdienen inderdaad een waardering en beloning. Professor, mag ik u namens de VHP, het landelijk campagneteam, maar alle aanwezigen hier een cadeau overhandigen. Wat het is, weet ik niet. Maar ik voel al aan het gewicht. Ik voel al aan de wijze waarop dat cadeau zich gedraagt hier binnen. Dat het onrustig wordt. En dat datgene wat hierin zit, in feite vrijgemaakt wil worden, opengemaakt wil worden, om inderdaad ook een bijdrage te gaan leveren aan de redding van Suriname. Alsjeblieft. Dank u wel. Dames en heren, goedenavond. Ram ram namaste, salam alaikum. Het is een eer voor mij hier voor u te staan. Ik ben inderdaad kind van Nickerie. Ik ondersteun de VHP. Verkiezingen winnen is één iets. Daar probeer ik waar mogelijk mijn bijdrage te leveren. Maar na de verkiezing moet het land opgebouwd worden. Dat vraagt om expertise. Die expertise van mij staat voor u. Stemt u op de VHP. Wij zorgen voor een goed land, goed bestuur en een goed toekomst. Dank u wel. Samen met de voorzitter zijn wij natuurlijk ook benieuwd om te weten wat erin zit. Beste mensen, kijkt u wat een prachtig cadeau. Wat een kracht. Wat uitstraling. Met deze uitstraling moeten we ook de verkiezingen in. Eenheid tot het einde. Dank u wel. Dank u wel, voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, de VHP, meneer Chan San Toki. En natuurlijk kunnen wij de avond niet sluiten door onze floor manager André Soeder te bedanken. We bedanken ook onze RCT-voorzitter Nickerie en team voor deze mooie avond. Onze protocol en logistieke team. Maar in het bijzonder bedanken wij onze koopploeg. Ja, heren kunnen ook heel lekker koken. Die hebben gezorgd dat wij vanavond niet met een lege maag teruggaan. Bedankt heren, met name de heren Bidesi Manoj Kumar, Lachman Kit, Murahu Manoj Kumar, Jairam Uttam, Bholanath, Chaitram Adhin en team. En zoals het ook is aangegeven, het informeel gedeelte begint nu. En wij gaan allemaal samen met de voorzitter een warme maaltijd nuttigen. U bent allemaal van harte uitgenodigd. De Bhandara is al open. Dank u wel. En natuurlijk gaat de muziek nu overnemen. Meneer André Soeder. Nickerie is so apart. Nickerie, you are unique. Nickerie, Letisa. Nickerie, go happy. Nickerie, Nickerie.
met alle liefde voor jullie gekookt. We zorgen ervoor dat jullie allemaal een hapje nemen. Dank u wel. De bandara is al open. You are unique. Nickerie है लेतिसा. लगैलिन अपने खैलिन दुनिया के खैलिन धान लगैलिन अपने खैलिन दुनिया के खैलिन धान लगैलिन अपने खैलिन दुनिया के खैलिन बकवा ऐसो आपा